van de politie. Op het Zeiland stut ze zijn middelvinger uit naar een politieagent. De jongen is onhouden en naar het bureau gebracht. Er is procesverbaaltje in hem opmaken. En er is juist een middag geen asbest vrijkwam bij de brand aan het Helmhout op het industrieterrein in Drachten. Onder een van de middag bruts een kwart een volle brand uit in een garagebedrijf. Het bedrijf en 2 auto's banen volslaan uit. Een woordvoerder van de brandwacht zei dat de brandstichting uitsletten wordt. Er wordt verder geen onderzoek die naar de brand. Dan nog het waar in Friesland van de middag binnen de buien, maar kans op tonger. Het is een graad als 24 bij een matige noordeeste wind. Joen en vannacht is het meer droog, mooi zinnen, maar er kans op een bui en het is dan 23 graden. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Bakboord voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Kom nou naar de home-romming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziekje uit in het schap voor jouw supermarkt. Waar had er nog door zwemmen in Zwembad Stiers? Ja! Maar waarom naar Stiers, mam? Zwembad Stiers is een feest voor de hele familie. Van Jim het verwarende boetebad van 28 graden en leuke attracties. Mem in bubbelbad en huid mooi op het terras. Sportcentrumgreen.nl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Zwembad Stiers, het zwembad voor een hele rijvoort. Sportcentrumgreen.nl. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Kom ik naar Itzinga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vinden je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzinga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Matteo Klasse meubels haar. Ga dan naar Itzinga. Met internet van Ziggo zit je goed. Want we hebben onze internetsnelheden weer verhoogd. Niet zo gek dus dat Ziggo door tweakers voor de 4e keer op rij is uitgeroepen tot beste internetprovider. Wil jij ook supergoed internet? Stap dan nu over op Ziggo. Ga naar ziggo.nl. Voor altijd verbonden. Ziggo. Matteo Klasse meubels haar. Ga dan naar Itzinga. Itzingameubelen.nl. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen. Kom je het beste uit de bus. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Ajo, lekker set. Bennerie de Boer, goed en het joer. Wat een fris en uitdagend design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Wiersma Tenten en Partyverrier. Het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is us vak. Check op wiersmatenten.nl. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedacht.
Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Grote en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Mijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjog op recycle.nl/Leeuwarden. Kom, mij Simmery Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels... waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Een koude douche met een serviceabonnement van Energieservice Friesland... wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Was het vannacht te warm in bed? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt... maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie... naar Meulen en Waarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank... en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Simmery Friesland. Bij Harm Wijstra en Diana de Groot. Extra trein richting Starem om al het publiek der repeteert bij de IJsselmaardiek te krijgen. Op uw televisiekanaal en omroeplive.nl binnen de beelden van het wedstrijdwetter al werd te zien. Moedig je jouw favoriete scootje, twitter je mij en broek dan de hashtag Simmervietje. Dit zijn dan de spannendste momenten op al die 14 scootjes, want ze wollen zo graag. En wacht je dagelijks op dat Scott. Het tweede en beslissende weekend van het SK Scootjesiel gaat elk moment los. Maar eerst joggen we nog kwart even bij het hardklasse keertsen in Sijsberen. Koos Willing. Ja, dat is ook iemand die het heel graag wil. Dat is Teke Triemstra. Nou, ik op de twaddelist had er Maarten, Gert-Anne van der Bos en Daniel Liesger finaal. Maar dan ik volslang in zwerigheden. Want ze winnen mooi skinnen 4 weers en 6 fjouwer van het parcours van Michiel Scheepvaart, Sjer Karsten en Erwin Zielstra. Een protte work had tekenen de aanhouden. Maar ja, hij staat wel in de hele finale zelf. En dat nemen ze aan zijn optie die hele finale zien. Sisse Steenstra, Herman Sprik en Cornelis Terpstra. Die winnen in, zeg maar, een boekelpartij. Mooi 5 om het rijden en 6 van het parcours van Martijn Olijnsma. Alle keer liggen ze daar op de line. We gaan gauw oer naar het wetter. Geertje de Vries en Gjal de Jong. Ja, en dan is nog 1 minuut aan de start. En dan zitten de meesten, staan alle meesten op een opstekker te zien van waar is die startlijnen. En dan is het de wien, ze noemen dan helder ze even door en flauwt ze even bij het touw. En dat is toch wel heel vaak onder water nou, ja. En dan zie je ook krijgt natuurlijk in die start, zie je ook krijgt even een vlaag wien krijgen. Of krijgt dat er voortvalt, dan word je ook direct naar de 4 van oude wijze. Dus dan is het wel heel goed time. Er is nog 40 seconden onder start. Dan zie ik de linebedelje heel boppen, heug boppen in. Is dat lang waar? Wat er achter lijkt, kan krijgt even net zien. Ik denk dat dat Waards eind is. Achterwaarts eind lijkt dan de Zuidwesthoeken. En dan lijkt Drachten krijgt onder deze skippen. Dan Ljouwert, Jenne wordt de hele mannen die Jouwer. En zo lijkt het hele veld en heel onderin. Lijkt daar dan Huzem en Pieter Meter en Snits. Dus Akram, Snits en het Jereveen. Die is dan onderin. Dan is iedereen leidt er nog onder. Dan leidt Huzem het test op de line. Maar die leidt ik heel onderin. Net bij het startschip. En dan zie ik het nou de Zuidwesthoeken zie ik het gaan. Dat is het Scott. En dan is Huzem als eerste door de line. Maar dan krijgen we een signaal. En dan is Huzem had een valse start. Huzem die leidt de zat tegenop. En ik denk dat ze het misschien niet in de gaten had. Dat weet ik net. Ja, want ze draaien nou heel voort om. En dan is Snits die krijgt wat Boppe Huzem leidt. Maar die leidt net zo tegenop op de line. Die gaat dan onderuit als eerste voort. En je Boppe in. Is dat de Zuidwesthoeken Starem hier op het eigen wetter. En dan krijgen we een heel lang cruiserek natuurlijk. naar die boppenwinsertonnen. Die heel mooi van het stroom. Nou, wat ik nou van mij zie, een hele soort mensen binnen. Dus dat maakt dadelijk een heel mooi beeld wijzen als die op al dat volk hier op het dik wie Starem oorzielen komen. Wat zijn die dan onderlang waar en de Zuidwesthoekelheid, die draait voort, die pakt dan nooit de stuurbootslag.
Drachten, die daar misschien ik wel bij wil, maar die kan er nog net helemaal bij komen. Liek het dat het skip nou een beetje in de wien ophoudt en dan draait er nou ik door de wien. En dan zal die achter langbaar en de Zuidwesthoeken ik stuurboord voorgaan. Maar hoe pakt het dan aan nu? Snits, die nou een vrije wien had. Omdat Huis hem voortdraaien moest, omdat hij een valse start maken. Zakretig winnen ze. Die willen natuurlijk net weer als laatste eindigen in het klassement. Dat had hem juist voor 6 niet. Zelfs een 5e plakje vindt er net best genoeg. Is bij omgang. Start nou op nij. Lijkt er wat ondergrauw, die ik nevens mij nog net heel dolgoed uitkleid. Erbij leidt, maar het weet me net. Ljouwert, die nou ik del horen man. En dan gaat nou Snits, ik trouw de wien en ken die daar wij dan. Dat hele lange stuurboordse slag. Bij Nijderdijk, Biestaren. Kan die dat dan in 1 slag volhouden? Ik denk dat dat nog net slagen. En hoe komt het dan hier? Meiboords, Eind en Drachten. Zodat er betere slag worden. Eerst een stuurboordslag en dan een lange bakboordslag. Want wie maakt ik bakboord om die bobbenwiese tonnen heen. Dus eerst in de klok in. Dan krijgen we 2 ton. Die dan bij de klok mij binnen. En dan weer in die in de klok in is. En zo krijgen we dan de zoonrindersatie hier op Staren zitten. Nou, de Zuidwesthoeken, die dan ik denk van het lijkt het misschien wel beter dat het een betere slag is hier tot de midden heen. Die wachten dat net aan, dat er een snitstashield is, maar die bakboordslag lang waar, die dat wel doet, maar dan kijk je wel al eens dat Snits een stuurboord beter krijgt. Maar wie wint er voorlopig nog lang net.
Stevie Wonder, my Sir Duke. Zo'n minuten lien is het startschot van voor die zondewedstrijd op de IJsselmar bij Starum. Gjalt de Jong. Ja, en dan van mij liep het wel haast tennis. Want ik maak helemaal naar de ene kant en dan weer naar de andere kant. Hoe het veld er dan heen leidt. En dan eeg ik even naar de Boppenwiense Tonneta. En dan nevens mij leidt Drachten. Jeroen Pietersma leidt er net zo gek voor. Die had ik de bakboordslag naar de Tonneta. En dan krijgt er je misschien aan van de wal. Misschien ik nog wel wat een gunstig windje bij die waldel. Dat weten we nog net. Snits die toch nog een slag ophellen over de midden. En dan wie dan Grauw Ikkelwerd. Die uiteindelijk heel uit het achterrein van die stad weer. In datzelfde midden zit Huzem dan ik alweer. Alleen hij daar justjes boppen lijkt aan de Zuidwesthoeken. Maar dan is die er ik vond dadelijk alweer heel goed bij. Hier op Starum op dit wetter. Ja, en hoe komt het dan voor de rest met al die orenskippen? Ja, die slaan nog heel bot heen wij. Hè. En dan is er heel moeilijk te zitten van uit dit rek wij van waar dan in de meest gunstigste positie lijkt. Dan eeg ik eens even naar Drachten. En ik eeg eens even naar Snits. Deze beide skippen liek je heel goed te lezen. Dan is Drachten ik wat dichter bij de Boppenwiense Tonne dan het Snits is. Snits die hem nou wel heel goed krijgt. Werd dus ik Akkerum leidt. Die het eerst ik een beetje een oorslag hier. Maar dan liep het dat hij daar helemaal net zijn volle gong hebben. En dat Snits die het nou krijgt door de windgong is. Die kreeg het dan in de ene keer daar een heel goed vlaagje. Nou zo dat ik wel eens bescheren kennen dat hij hem daar waar een heel eind oerzield had. Maar als je hier dan weer wat onder de dik komen. Kende wie hem dan ik wel eens een weer heel skraal worden. Dat er dan toch weer wat afvallen maakt. Maar Drachten, Jeroen Pietersma. Die houdt de gong er goed in. Die kan ik steeds deze bakboordslag nog heel goed volhouden naar die Boppenwiense Tonneta. Nou ja, en in dat middenveld, daar zitten dan Ljouwert, Waardsijn, Huzem, Grauw. Ja, en dan achterin, ja, daar zitten toch een beetje de Alco Rijenga en Dirk-Jan Rijenga van de Jouren en het Jereveen, deze beiden. En Nies Krek, zie het lang waar, er toch ik nog vrij goed bij. Maar die klap je dan toch ik in dat middenveld om. En dan zie je alle keer het goede paard. En dat wil je dan natuurlijk ik. Maar ja, je moet je slagen misschien wel een beetje aanmeidje. Ja, en dan eeg ik toch even gewoon nee. Jeroen Pietersma van Drachten. En dan krijgt Snitsemik in één keer weer heel dol verkeerd. Uit de ingang van de spoorhaven wij. Krijgt hem nou heel min. Kan de Tonne ik lang net onrennen. Dan moet hij dadelijk ik grip nog een slag ophellen. Nou, en nevens mij. Als ik nou om je heen sjoch. Kan net één Jeroen Pietersma bedriegen. Hier is er dan nog wel een 100 meter oud. Maar staat het nou liggen, als er deze slag volhouden kan, dan gaat er gewoon vrij in die bakboordslag naar deze Boppenwiense Tonneta. En dat zou dan beschutten dat er hier de koppositie pakte. En ik in een vrij veld, want al die oren ben er nog een heel lang een aan. Ek in de Simmer zit de radio op 92.2 FM. Dit is Omroep Friesland, waar het scootjes hier. Myself away. Well, I better ride quick, yeah, I better change my ways. Oh, maybe I'm wasting, maybe I'm chasing time. Oh, come on, let's face it, I'm only ever lost in mind. Well, I got my tracing paper so that I could trace my clock. And the face kept changing and the hands, they wouldn't stop. Well, I was ripping out the battery, I received myself a shock. And to add insult to injury, I could still hear tick and talk. Casio, Casio, please don't leave. Casio, Casio, please don't leave. Cassie's got a new plan, gotta get herself a break. And I try, for heaven's sake. Well, I traveled to Australia and I traveled there by train. This something might sound strange to you, but on the way I came today. And I wrote to tell my family and I wrote to tell my friends. I arrived home, it was lost again, and this torture never ends. Cassio. George Ezra en Casio. De bovenste tonne, de eerste tonne die is in zicht, Gjalt.
Nou, die is er dracht nou rond wat ik zei, hè. En ik vrij is die nou al om die Boppenwiese tonnen heen. En dan is het natuurlijk, ja, is het riskant om stuurboot op die Boppenwiese tonnen te komen. Wat zijn die het eerst niet krijgt, ik de volle tichter op drachtenlijn, maar die had een tusseninslagje maken. Hier er misschien nooit dwaamaten, hier die hoeken werd drachten, ik lijn misschien langer volhouden, maar dat hier lang waar ik dwaamaten. Maar dan is hier niet een stuurboot, is lang waar. En die kan dan ik correct vast snitsdel, die nou ik tro de wingong is en die bakboot nou op die tonnen leidt. De jouwer, die dan een eind achter dus uiteindelijk drachten leidt, die kan dezezelfde slag volhouden, maar die leidt dan nou onder de beide turen van Ljouwert en voor Snits en dan krijg je smarge wien en kan dan Dirk-Jan Rijenga, kan die dat dan volhouden om die tonnen on te rennen. Nou krijgt er weer een vlaagje, want die komt vanuit de wal, komt toch even zijn aan een siegentje. Ljouwert, die nou als tweede onder Boppenwiese tonnen gaat en dan leidt daar Snits, maar de jouwer, die toch de gong goed oppakt had, die hoorde ik net te draaien, dat moest Snits natuurlijk vanzelf wel doen. Ik weet net, als jou al die thuis ik Twitter hebben, dan kan je misschien even op Twitter zien van de omroep. Want wie zeggen krijgt van de start ik dat Snits die hier nog even een tonnen onder het roer hingen. En dat dauwt mij alle geweld beschikken om die tonnen erbij te krijgen. Want die ziet als een hoes tussen het skip en het roer vast. Maar dat gaan ze dan toch nog krijgt van de start waarop red. Maar er staat even een mooie foto, even een plaatje op. Want je wil natuurlijk net zo'n boei de hele wedstrijd meeslepen. Want dat jouwt alleen maar weerstand. Dan gaat Snits nou om het tonnen. Mij voort daarachter de jouwer. En dan komt Lemmer. Die komt hier met een broers van de kop. Die komt hier met gang stuurboot onknallen. Die komt hier met gang. En dan valt er een gotje tussen Ljouwert en Snits Waterdelken. Dan stiert er een om een opsteker. Die zei, ja, doe mast vallen, Albert. Want Grauw en de Zuidwesthoeken lezen een bakboord bij die tonnen. En dan val ik hier even haast achterover, want ik kan er even vertellen. Ja, en dan moet ze een heel lang eind del horen. Want dan moet ze natuurlijk achter Grauw en de Zuidwesthoeken del. Maar dan zit achter de Zuidwesthoeken, zit ik alweer wat zijn. Of valt het gotje bij wat eind. Want ze moet een heel eind del sturen. Ja, en dan door ze het net, ja. Dan staat een op een opsteker. Die zit op het vaardek daar. Albert, doe maar een beetje vallen. Want achter wat eind valt zeker dat got. Want daarachter zitten Huzem en Jennewaard. En dan de hele mannen. Nou, zij is nog een beetje de situatie. Dat we even een hele goede slag misschien van Albert. Maar ja, dan valt dat got er net. Want dan liggen al die bakboordskippen daar. En dan moet hij daar maar een gotje vinden. En dan moet hij hem daarin draaien. Ja, en dan in die draai, natuurlijk omdat je dan volle skralen draaien, maar een scherpe draaien. Maar dan ben je de gong kwijt. En dat zien we nou ik. En dan liggen ze te draaien en dan is de wien. Ik even weer een beetje ouwflauwt. En dat willen je dan net hebben. Dan hing je zat de gong erin. En dan lig je nou in één keer wat stil in die draai. Je had het geluk dat je dan toch nog krijgt misschien Boppen, Huzem en Jennewaard lezen. En dat wordt nog skraal van Jennewaard, ja, want de vak valt al naar binnen. Want het wien, die flauwt nou even nou. En kan Jennewaard, kan die dan die tonnen nog wel onrennen? Die maakt het toe enkele ogenblikken maar even zien. Taking me higher than I've ever been before. I'm holding it back, just wanna shout out, give me more. You're just a hideaway, you're just a feeling. You let my heart escape beyond the meaning. Don't even I can find a way to stop the storm. Oh baby, it's out of my control, what's going on? But you're just a chance I take to keep on dreaming. You're just another day that keeps me breathing. Baby, I love the way that there's something sure. Baby, don't stop me, hide away with me some more. Mush it.
bringing me higher than I've ever been before. I'm holding it back, just wanna say you more. But you're just a hideaway, you're just a feeling. You let my heart escape beyond the meaning. Not even I can find a way to stop the storm. Oh baby, it's out of my control, what's going on? You're just a chance I take to keep on dreaming. You're just another day that keeps me breathing. Yeah. You're a day that keeps me dreaming. Hideaway van Chiesa. Zus ik het zo goed, Harm? Dat zei ze prima. Ja. Ze komt uit Canada, had Oh. een dikke Europese simmerhit. Shit, dat wist al dan weer, hè? Ik ben net zo van de muziek. Ik ben van de hits, hè? Ja, hartstikke mooi. We beginnen weer om naar het wetter. Gjalt de Jong, we hebben ze intussen al hier de eerste tonnen aan? Wie hebben ze correct al keer gewoon en wie viel ik? Zodra uit de zinnen, de iepe, wij wat begint te steken, dat de wien dan even aflauwt. En dan stekt er even jusjes minder, dan helpt de wien voeten dadelijk even rond. Dat zien we nog in het achterveelbaren. Bij Grauw, die het juist natuurlijk heel mooi dien had. Ik weet net wat ze daar alle keer doen, maar er staan wel 4, 6 man op het middendek. Die staan alle keer wat met de handen omhoog te wijzen in het zeil. Ik weet net dat ze dan onwijzen hoe de wien in het zeil komt. Ik weet net wat voor techniek dat is in elk geval. Maar er staan een heel soort mensen op het dek te wijzen. Maar Jeroen van Drachten, die leidt sfeer om kop. Maar het is natuurlijk de vraag, wie had het jij er in de cruiserekken zien? Met de songlas, die lange cruiserekken, dat het samen verhoor kan, had je net op het vinkertouw zitten blijven. Want die achterste skippen, die dus laatst om het tonnen heen gaan, Geertje zullen dadelijk even vertellen hoe het is. Die krijgen nooit niet in alle keer wien. Ja, en dan schoot zat het hele veld weer in elkaar. Snits, die nog even een loefdueltje met de jouwer, die zei ik wil net als de binnenste skip wist. Dat had de jouwer dan ook correct opred. En dan had ze daar ik Bob in. Liek het een weer wat meer wien. Dan het Ljouwertje we had, die krijgt hem even weer wat letterder misschien. Dus dan kennen deze beiden, ik zou weer bij Ljouwert aanpikken. En dan zal het dan ik wil weer een dringen om die onderwinse tonnen te worden. Maar voordat het Safir is, Geertje, maar even een lied stom van het zakentje. Want nevens mij, wikselt het hier en daar toch nog wel gauw. Dus even dat ik het station hoe een dikke wienvlaag, had er nog van achteren weer aankomt. Ja, dus dan jou ik de staan even zat ze om die eerste bopperste tonnen heen kwamen. Ian, Jeroen Pietersma van Drachten als tweede centimeter met jou te scootje. Treien, Douwvisser Snits. Fjouwer, Dirk-Jan Rijenga de Jouwer. 5 weer Douwvisser van Grauw. 6 op het eigen thuiswetter, Auke de Groot, Zuidwesthoeken. Zo'n wat zijn. En 8 zeggen we alweer nadat er dus opnieuw starten moest, Huzum. Op een negende plakje, daar kwam de lemmer Albert Visser. 10,5 tegelijk, maar met volle meergong weer dat Akrum. En 11e dan Jennewaard. 12 Jervingen, 13 Jouweren en 14 is Johannesmeter met de Swan van Donia Langwaard. Koos Wieling, ja, ik zei het al, het wie al te jaren. We gaan even, we hebben het keertje en de haatklasse Mali en Frali daar in Saisberum. Hoe viel je intussen, Koos? Nou, we zitten op het twaddelist, maar de hele finale is al aan de gang. Maar het is wat sneu voor gewoon keertjes, want in de beide petoren, de petoren Sais en Zoon, Pieter van Althuis, Jacob Klaas Heidsma en Patrick Scheepstra. Maar die is er dan even bij, want die is vervangen door Hans Wassenaar, die weer er laat. Het les van een tennisheer, zeg maar, ja, die Jermtakken dat wel net. Maar ik in het orenpetoor, de zierstanders, Bouke Triemstra, Alian Anema en Hendrik Koortstra. Dat is Alian Anema, na 3 is naar de kant gegaan. Hij weer er al even uit, hij wat verzwaardigen. Maar het wol net. Het les van de hamstring. Ja, en maar het heer op mooie aarde. Maar bename natuurlijk op Waans die de PC wil die keert zich geen enkel risico nemen. Nou, Patrick Scheepstra die keert morgen in de adem. Dat ken gewoon net. Had de volle pine. Wat
Alion aan, maar toch, dat is dan maar de vraag. Ja, dat is wel spietig zelf. Nou, de vervangers Hans Wassenaar en Marten Veenstra. Marten Veenstra dus in het perk bij Hendrik Koortstra. En die mannen die staan riant voor, want de skinnen eersten doet Alion aan de kant gaan. Het is ondertussen een skinnen voor jou eersten. Maar er ging nog eens een keer een size van het orenpetoer van Pieter van Althuis. Nou, dat is de partij op de tweede list. Wat het Steen de Noord brengt op de derde list. En dus dan ben je wist van de finale. Dus de winnaar van deze partij die stapt de finale in. De hele finale is aan de gang. Dat gaat tussen de petoren van Tjesse Steenstra, Herman Sprik en Cornelis Terpstra. Tjen Gert-Anne van der Bos, Teken Triemstra en Daniel Iziger. Het eerste botje wat verkeerd stop zoals gelijk. Toen koert Daniel Iziger de keerts net voorbij. En dus hing het er een eerste onder de telegraaf van het petoer Steenstra. Long wants to get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. En net als mij is het een beetje dreig, Joert. Ja, we laten de meesten de hassers goed even... Ja. Juist weer zo makkelijk. Dus we hebben Joert wel wat regen maken. Wel heel dreig, hè? Ja, er binnen net volle goeie antwoorden binnenkam. Net hier volgens mij, hoor. Shadow is Ik zal even even. wat antwoorden We zien hier een cryptische omschrijving dus van een vakantiebestemming. En als je denkt dat je het antwoord weet, dan keer dat mede naar pas@omroepfriesland.nl of sms'en naar 0620 499 Dit is de opjefte. In deze Lietse versie van Parijs was er om te denken dat je geen spul krijgt. Ja, je moet het eens heel letterlijk nemen. Ja, Las Vegas is het net. Nee, dat is het net. En Parijs, de Eiffeltoren, is het echt net. Nee, er zit een onweerzing in. En ja, die moet je dan ik maar even pakken. Maar dat moet je ook weer correct wieten. Want Ja. dat, nou ja, goed. We letten hem gewoon nog een keer. Ja, dat komt er nog een keer. In deze Lietse versie van Parijs was er om te denken dat je geen spul krijgt. Ja, Beetje aan het zuiden, denk ik. Ja. Spul en het Loerts-effect. Ja, En dan... maar het dwaan weg. Jawel. Dus als je nou denken van, nou, ik wil toch even een gokje weer hier door dat, want er binnen net volle goede antwoorden binnenkam. En sakeer maar heel gauw om jou of jou een uitkiezen worden om u die paspoortcontrole te spelen. Stuur je antwoord naar pas@omroepfriesland.nl of sms'en naar 0620 499 Het is 5 minuten oer Jelve treien, drachten on kop. Maar ja, dat kan maar safferorie jaren we geld niet correct zeggen. Want dat veel kan samen weer inschouwen als er even een poeste wien komt. En als ik het zo sjeugel is, is er nou weer aardig bij elkaar. Nou, Drachten rint er echt van eind uit. Ja, en dan hebben we de Jouwer die het snits en Jouwer verbiegung is. Maar dan zitten we hier nou bij die onderwiense tonnen. En we willen natuurlijk, ben we alle gedrukt douane geweest om die skippen zo snel mogelijk te maken. Het eerst naar elkaar te brengen. En wat zullen we dan in alle verschijnen op deze skippen over bij die onderwiense tonnen komen. Want als je daar met zoveel skippen niet op elkaar aankomen, dan had de ene natuurlijk jeder jocht van ronden als de oren had je binnen zijn skip binnen. En dan zullen we niet in alle remzakken achter die skippen. Dat zullen we dan bij Pieter Meter van Akkeren, bij het Jereveen. De Lemmer, die de Putserik achtergooide. Dan net een officiële remzak, maar de armen erachter om de gonger uit te halen. Ja, en dan gaan ze Sabot de gonger eruit halen. Dan zei ze wat zijn en de Zuidwesthoeken en Huzem. Die zitten van, jongens, dank wel, ja, wie vinden dat wel best. Want dan vallen er niet in alle gaten. En Pieter Meter, die dacht ik dat het gatje vallen zou. Maar daar kwam dan Albert Visser van Lemmer aan. Ja, en die draaien hem dan door de kant weer uit. Ja, en dan is Jereveen er ook alweer. Ja, en dan lezen al deze skippen. Het Jereveen, die lijkt nog gewoon hier stil in de midden. Die weet eigenlijk net wat zo heen. Maar dan zit zeker een beetje aan Akkeren vast. Akkeren jouwt hem zuiver nog een beetje een drukker kanij. En dan lijkt het wel dat het Jereveen nou zuiver wat achteruit begint te verleiden. Wiels er hier voor de wien op die onderwiense tonnen aankomt. Ja, en dan gaat Jenna wat, gaat ik wat boeten om. Dan smieten ze nou een tuur, krijgen ze dan weer wat gong. Ja, en dan moet lang waar. Die moet helemaal weer omgrijpen, want die moet ik achter deze skippen aan. En zij zit hier dan in een hele grote griebers bij deze onderwiense tonnen. Ja, en dat speelt het al in natuurlijk Jeroen van Drachten maar mooi in de kaart. Die zei, let hem daar al maar in dat achter in de midden maar mooi onder het vechten. Ik ben al lang een heel eind voort. En is er momenteel iemand die hem daar bedriegen kan, dan lijkt het ermee dat er heel mooi vrij leidt. En op een tweede plekje is dan de Jouwer, die dat loofduel, mij Jouwer en Snitselgong. En die had er gewoon trots zetten. Dat er Bob is de skip waar, kreeg er een vlaagje wien extra. En scoorde deze beiden voorbij. En dan Snits op een derde en op een vierde plak Ljouwert. Dit is Omroep Friesland met het scootjesielen. Omroep Friesland, Simmer in Friesland.
vis. Het wordt wel even voordat ik les. Ben de man met de mij. Roeperazen en ging gezeik. Hans is omheen en lid zijn zin, dan lid ik witte waar ik ben. Jou wie een sigaret. Ik geef me met op bed. Ben het nog lang het zet. Het is nog net zo let. Dus steek nog een sigaretje on en ik weet het wel. Het is jouw roerem, ja, zendo. Als die glas nog vol. Dus steek nog een sigaretje on en ik weet het wel. Het is jouw roerem, ja, zendo. Als die glas nog vol. Ben je net nog lang net bij de oeren gaan om mij voorbij. De jochten in mijn gezicht, mijn telefoon, een nijbericht. Zou altijd jet, hoe het met kind. Kind heb ik niet veel te steen op jouw roeren. Het is bediend, het is echt nog lang geen tijd. Jou meer een sigaret. Ik geef me met op bed. Ben het nog lang net zet. Het is nog net zo let. Dus steek nog een sigaretje on en ik weet het wel. Het is jouw roerem, ja, zendo. Als die glas nog vol. Jou weer een sigaret. Ik geef me met op bed. Ben het nog lang net zet. Het is nog net zo let. De doelheersen bij de song van Else van der Greft. Zij wie de zangeres van Briekebek. Fjouwer Oeren. Nou, het is nog geen Fjouwer Oeren vannacht. We gaan wel richting Fjouwer Oeren vanmiddag. Dan is er volle meer bekend daar op het wetter van Staren. Wat has het er mooi waar bij de heren van Ouderdiek. Wat is al hier, Gjalt? Ja, nee, je kan het prachtig mooi zien. De wind die komt ook een beetje de noord-noordoostelijke richting waaien, noordoostelijk. En die ton, die liggen er skraal in. Dat kunnen we nou ook onder drachten zien. Die dan een goede streek ophalen, maar die helpt nou een bakboordslagje. En om die tonnen toch nog weer onderin. Je moet hem ook stuurboord om, nou maar de klok mee. Dus daar leidt Snits dan misschien wel een beetje op die koers op. Grauw die hem hier over de midden krijgt, ik even heel goed krijgt. Maar dan kom je hier weer wat meer onder de ingang van de spoorhaven. En dan wordt er wien even weer wat jusjes minder. En dan schoot Snits nou ik gewoon stuurboord van Grauwdijl. Die leidt natuurlijk ik al van Grauw, maar het liep even dat hij hier midden terug even een hele goede vlaagwin krijgen. En een hele lijn op naar Drachten naar Skolenkoer. Maar dan kom je hier dichter onder de diek. En dan is die wien toch weer oors. Dat zien we dadelijk misschien ook wel bij Snits even zien. Die maakt nou ik al een beetje deel horen. De Jouwer, die er dan heel dood zien die tonnen die onzield. Weet nou, Ljouwert ik is. Die lijn is correct natuurlijk op nummer 2. En dan Snits straaien en Ljouwert Fjouwer. En deze beiden zitten dan naar dicht bij elkaar. Snits die dan wat een oren doet erdoor. Maar hoe pakt het dadelijk uit? Je hebt die Bobbewiense tonnen in elk geval. Die hier vlak voor de spoorhaven op Starum leidt. Werd Drachten nou dadelijk door de wind. En dan zal die hem stuurboot ronden. En had er dan een groter godslijn of ben dan de oren waar wat dichterbij kwam. Dat zijn we zien over een paar minuten. Van Starum naar Soisbjerm, dat ze denk ik totaal geen zicht hebben op wat er maar die wedstrijd tot Scootjeszillen gebeurt. Maar daar heb ik helemaal geen verlet van. Want ze zitten er volop in het keertsen, die haatklossenpartij daar. Hoe gaat het er, Koos Wieling? Nou, dat is nou correct even een discussie over een opslagbal. En ja, de vrouw op de linie in dit geval had het net zien. Had de bal nou binnen weer of op het touw of boeten. En dus is er even een discussie. Maar nou ja, wat doe je dan met keertsen? Een frisse bal. En die het jongen had ik de skietsichter van het net Albert Rijnsma. Maar ja, die kon ik minder zien. En die er een vriend hier vanzelf op Line hier de kaartmaster gewoon zeggen. Maar naar resoluut bal zit of is boeten. Nou, dat gebeurt net. En dat hebben we het wel over de hele finale partij. Want die is gaande. Trouwens, laat ik beginnen met dat de eerste finalist bekend is. Pauke Trienstra, Alian Anema en Hendrik Koortstra. Nee, Alian Anema net meer. Dat is Martin Veenstra worden. Omdat Anema uitvallen is met een blessure aan de hamstring. Nou, het weer een makkie van het parcours van Bauke Triemstra.
Skinner 4 wezen en Skinner 6. En de record de keert voorbij. Dus die wacht je nou. Waar wordt uw tegenstander in de finale? Wordt dat het parcours zien? Dat is het parcours van Jesse Steenstra, Herman Spreek en Cornelis Terpstra. Of wordt het parcours werd tegen Triemstra? Waarom is hij keert natuurlijk mooi. Gert-Anne van der Bos en Daniel Liesiger. Daar is het spannend. Het is eerst een gelijk en het is een 6 voor het parcours van Jesse Steenstra. Dus alles nog mogelijk in die partij. Dan zoek ik even op het veld verder. Werd de finale ondergang is van de vrouwen en ik de strijd om de tweede prijs. Want dat doen vrouwen altijd nog. Ik al binnen met er 8 parcours. Dan wordt er altijd een keer om de tweede prijs. Maar de finale gaat tussen Lisette Wagenaar, Leonie van der Graaf en Fenne Seinstra. Zien Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. Dat we vrienden week in Makkem op de Sneurs. Ik de finale in die vrije formatie bij de vrouwen. En toen het parcours van Lisette Wagenaar. Maar oormacht 4 om in wat dat doet. Want ja, ze had 4 waren de meeste vrije formatie oorwinningen al helle 6 in totaal. En op dit stuit, zag ik aan die Telegraaf, ging het even mij een spul onder de Telegraaf van het parcours van Lisette Wagenaar, Leonie van der Graaf en Fenne Seinstra. Die binnen dus weer onderwijs om de kroon hier in Seinsberm, Pietersberm bij de Tweede Warpen op te hellen. Het won er net zo slagje mooi. Die goeie antwoorden, Harm, van die crypto-paspoort. Er komt van alles binnen, maar ze zijn alle hier net goed. Nee. Wat doen we daarom? Nou ja, dadelijk nog een keer die opjeft er misschien van. Of toch nog een hint erbij gooien. Nou ja, wat zitten we dwan? Nee, ik zei al, je moet het heel letterlijk nemen. Wat je hem jaren en zie ik het een beetje bij de Zuiderburen. Zullen we dat dan zeggen? Ja, dan wie Loert van de Vjochtpartij of zo toch? Ja, slaanderij. Slaanderij, houwerij. En dan een oorwut nog even, Siki. Nou ja, Siki doet in elk geval toch nog even mooi. Nee, 06 20 jochen of mailtje naar pas@omroepfriesland.nl. Prachtige beelden bij ons op de dijtelevisie. Echt skitterend, daar bij Starem. Kjeld Jan. Drachten nog maar een mooie streeklengte voorop. En de jouwer die daar bij die tonnen liggen. Een vlaagwien krijgen. Die schoot dan ik mij gemaakt om grauw heen. Die er dan wat onderlijnen. Die hier dat misschien wel onkomens, jongen. Maar waar is dan snits in dit stuk van zaken bedaren? Nou, hier is er straks een tonnen dromen. Die had ze lekstutsen. Ze zullen hem nou wel opvraten willen, denk ik. Want een slagje. En komen helemaal een beetje stil te lezen in het middenveld. En dan de jouwer. En grauw en ljouwert. Die pakken Samprot hier op. Komende van de hoeken van wat hielpen. En die ronde mij gemaakt die tonnen en dan maakt Snits nog een slag ophalen. En dan zit Bots 1. Snits, nou ik al de deun op de kont. Alleen de Bots 1 met een lietsklapje bakboord ophalen. En dan gaat nou Snits om de tonnen. En dan zal de Bots 1 en de Zuidwesthoeken zullen daar achter ons sluiten. Dus zo lijkt het veel dan in één keer dat we dicht bij elkaar. We krijgen aardig wat sms'jes binnen van mensen met fysiekjes van platen. En gewoon waar, ja, hebben we er alles geen rond te voor. Maar ja, het is sneuntemiddag en je bent vanzelfs wend van sneun in Friesland, maar Geert van Tuin. Dat er altijd fysiekjes onvregen worden kunnen. Dus het toch eens gek. En je mooie familie, ik een fysiekje onvregen. We kunnen net beloven dat we zouden draaien, want het is vanzelfs vol met scootjes. Maar weg is gewoon een schat. Weg is een schat. Dat vind ik hartstikke leuk in elk geval om ik een sms binnen te krijgen. Echt met die stoer zien. Hallo Harm en Diana. Graag Do van Wijma en van de Werf. Voor Luwe en Trein die op de camping zitten te luisteren naar het scootjesziel. Nou, daar komt er. Prachtig. Doe, space en prachtig. Het leven is vol en mooi rondstoten beest. Doe, de beest een plaatsje. Doe. Het is net nooit dat er iets in een brood meer weer is dan jij. Meer weer is dan jij. Ik ben zo blij dat Stodo wist. Elk in het brood iemand weten hoe geweldig mooi wat ik mij niet ben. Ik ben zo blij dat Stodo wist. Neem me niet liek als hij is. Neem me eerst hij nog prachtiger dan de stof van mij best. Do, de best mijn raar.
je. Dood is mijn sensatie. Alle dagen binnen vleurigen jocht, daarom de storen op best. Om de storen op best. Ik ben zo blij dat stoot op best. Elke kindervrouw die mag weten hoe geweldig mooi dat ik mij ben. Ik ben zo blij dat stoot op best. En niemand die liek als hij is. En meneer is hij nog prachtiger dan de stof van mij ben. Maak een stuk leven prachtig. Wie God allemachtig. Is mooier dan de bloemen bien vogels bij je oren wat verder ik leven. We staan hier tieren together. Er zelfs nog heel wat beter. Beter dan de mannen in de sterren wat ik maar schiet. Ik ben zo blij dat stoot op is. Elke kindervrouw die mag weten hoe geweldig mooi dat ik mij ben. Ik ben zo blij dat stoot op is. Neem me die liek als hij is. Neem me niet als hij nog prachtiger dan de stof van mij ben. Dan de stof van mij best. Dan de stof van mij best. Do van Wijma en Van der Werf. Voor de meesten die een oplossing van uw crypto-paspoort sturen. Doch Dirk even een telefoonnummer bij. Was zo makkelijk. Dan kunnen we dadelijk om jou of jou een van je selecteren voor het eindspul. Komen nou toch een soort goede oplossingen binnen, Diana. Ja, goeie hint, jongen. We hebben de volle hint, denk ik. Stuur dat naar pas@omroepfriesland.nl of een sms'je naar 0620 499 en lid er even een telefoonnummer bij achter. Ja, vooral voor dat mailtje dan. Hè? Want als je sms'en dan hebben we je nummer wel. Maar als je mailtje sturen, dan moet dat er echt wel even bij. Want anders kunnen we je hem net bereiken. Dat is wel zo. Ja. En sms'jes ben ik welkom voor muzikale suggesties. Ja, zeker. Ben ik heel tegenwies mooi. Er komt een tweetje binnen dat die camera zo trilt. Maar ja, dat is ik net zo heel gek. En wij vinden de beelden trouwens hartstikke mooi. Die René Dijkmaker. Maar die zit bovenin een bakje. En die met zo toch wel eens even inzoomen. En ja, dan wordt dat wordt gewoon wat instabieler. Werd toch het misschien een heel iets beetje skommelig in. Maar hij doet het prachtig mooi, die beelden maakt. We zeggen nou hier op televisie in elk geval het Jereveen en lang waar dit om de tonnen hingen. Gjalt de Jong die weet correct precies hoe het er in de wedstrijd verloopt. We hadden Pietersma aan kop en we hadden Pietersma in de stut. De ene is Jeroen en de oren is Gerhard. Drachten voorop, Jenne wordt achterom en daar een hele vloot skippen tussen. Misschien is het Joet was een dij. Ik weet dat je dat zelf wel eens herkennen. Dan ben je onderwijs en dan ben je het paard kwijt. En dan breng je jou te ziek in te doen. En ziek in kost een soort tijd. Je moet hier misschien op Starum helemaal net zo bot beginnen te zieken om de wien. Je moet er gewoon om jouw hindertje misschien en denken van daar leidt de wien. En dat blijkt ik wel een paar keer zat te wijzen. Dan leidt de wien. En dat wie van mij ik al zijn, het kan best wel eens wijzen dat de wien wat westelijker wordt. Ja, en dan leidt de wien, daar bij die tonnenriegen, bij die spoorhaven, dan in inslag, naar die boppenwiese tonnen. En dat je dan hier in het middenveld zitten, dat zeggen we ons net. En dat zeggen we wel een beetje, ja, er ik al wat onlang waar. En dan begin je te zieken om die wien. En dan begint Ipe in een weer warmer te worden, valt de wien weer voort. En dan ben je samen in een weer een peerplakken verspielen. Jenne Woord, die ik zeker daar toch een protofiel spelen is, Geertje. Doe hast de dracht nog kop, Jenne Woord als einde, maar hoe lijkt het de rest van het veld ertussenin? Op een tweede plek nog altijd Dirk-Jan Rijnga van de Jouwer. En treien nou grauw omheeskoot naar het vanouw het vijfde plakje, dus nou op een derde plak. Vierde nog altijd Ljouwert. En dan vijfde Snits. Die is dus zakken van treien naar 5. 6 wat zijn, Zon en 8, 7 tegelijk om de tonnen heen. De Zuidwesthoeken en Huzem, Njochen, Lemmer.
10 Akrum en Olaf de hele mannen, maar dat wie ik 7 tegelijk. En dat is mooi voor Berend Mink, want die is van het 14e plak aangekomen. En nou dus Olaf of misschien ik wat 10e. 12 en 13, ik tegelijk om het tonnen heen. Jerveen en Langwaar en 14, dus zouden het al geld. Wat. Ik zit die omroepcam nog eens even te besjennen, Harm. Maar er zitten nogal wat schabloon neer. Ik heb hier de zinnebril en het scootje met het helmhout en Piet Paulusma. En een gigantische spierbal met een tattoo van Simmer in Friesland. Ja. Simone, Arjen de Boer, Beert Boeloe. Ik ga hem nog heel net op mijn telefoon. Ah, schande. Dat is een van de volle mensen die dat ding nog net download heeft. En dat moet je echt wel. En hoe maakt dat dan? Want hartstikke leuk. Ik ben wat dat betreft een digibet. Ja, nou, de heeft een smartphone. Ja, die heb ik heeft een Android of een ik ga nog een Android. Nou, dan kies naar de Google Play Store. Ja. En daar kies dan zie je op Omroepcam, C-A-M. Omroepcam, ja. Ja. En dan moest je hem downloaden. Oh ja, ik zie hem al staan, ja. Ja, nou, en die kies dan downloaden. En dan, als je hem onzest, dan just alle je kiezen tussen verschillende schablonen, zei je dat dan. Dus dan kies een foto maken, maar iets wat wij er al inzetten hebben, erbij. Dus bijvoorbeeld de kist achter de presentatiedesk zitten, met Simone Scheffer. Of een selfie maken, met Arjen de Boer. Of met Gjalt de Jong in de touwen hingie. Of met accordeonspelen. Ja, ik wil met Gjalt in de touwen hingie. Nou, maatje Joert, met de omroepcam, gewoon een leuke foto. Maak het uit wat vast je bloon je broeken. Maar maatje daar een leuke, aardige, gezellige foto van. En dan zie ik wij een mooiste foto uit. En die wordt dan ster van de dag. En aan het eind van de week keer dan ik nog die prachtige, mooie houten zinnebril van Simmer in Friesland winnen. Dus net dat plastic ding die iedereen heeft, die hartstikke leuk is. Daar mag ik nog net om mij doen. Echt, nee, dat mag ook net om mij doen. Die hartstikke mooie houten zinnebril. Dus toch even mooi. Maar die omroepcam. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Kom ik naar Itzenga Meubelen in Oosterbierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzenga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Matteo Klasse Meubels ha, ga dan naar Itzenga. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Matteo Klasse Meubels ha, ga dan naar Itzenga. Itzengameubelen.nl. Zaterdag 2 augustus is het weer tijd voor de jaarlijks open dag van Sportclub Cambuur. Vanaf 12 uur zijn er tal van activiteiten voor jong en oud. Kun je een handtekening scoren van je favoriete speler. En speelt Sportclub Cambuur een oefenwedstrijd tegen FC Emmen. En ook dit jaar is de toegang weer helemaal gratis, dus graag tot dan. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Wolle jou een mooie dijvoet van €80. Hier is een sloep voor een waardelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert. Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur Noordfriesland.nl. Wiersma Tenten en Partyverhier. Het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Zoek op wiersmatenten.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverheer en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland.
more power, more joy en a whole lot more TV. Want bij UPC kijk je voortaan tv waar je maar wilt. Op elke smartphone en tablet. Binnen, buiten, overal. En met het UPC Alles in één Power pakket krijg je daar thuis naast Horizon TV ook nog eens 120 MB internet en bellen bovenop. Voor maar €55 per maand. Waar heb je dat nou nog meer? Vergelijk het zelf maar op upc.nl. UPC. More power, more joy. Mijn woonzorg Nederland. Noffelijk wij in Friesland. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. De opromming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword mat voort. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Het roze van de wien. Vadder, maar een broers van de kop. Van scootievaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier al meer dagen. Recreatiepark, wetensport en partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Hallo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, René van Brakel met het NOS-journaal. 7 landen roepen Israël en Hamas op de gevechtspauze van 12 uur te verlengen. Ministers van Buitenlandse Zaken van de VS, Groot-Brittannië, Frankrijk, Duitsland, Italië en Qatar hebben daarvoor gepleit tijdens een overleg in Parijs. Vanochtend ging tussen Israël en Hamas een gevechtspauze in. Tijdens die pauze, die tot 7 uur vanavond duurt, zijn in de Gazastrook tientallen lijken onder het puin vandaan gehaald. Voor het eerst is de rampplek van vlucht MH17 bezocht door nabestaanden. De Australische ouders van het slachtoffer kwamen vandaag aan op de plaats waar het toestel van Malaysia Airlines neerstortte. Ze waren ondanks veiligheidswaarschuwingen op eigen houtje afgereisd naar Oost-Oekraïne. De ouders legden bloemen op een van de broekstukken van het neergekomen toestel. Ze willen met eigen ogen zien waar hun dochter is omgekomen. De Verenigde Staten hebben een ambassade in Libië gesloten. De medewerkers zijn onder militaire begeleiding naar buurland Tunesië gereisd. Aanleiding is het verergeren van gevechten tussen milities in de buurt van het gebouw in Tripoli. De Amerikaanse regering is extra alert sinds de aanslag op het Amerikaanse consulaat in de Libische stad Benghazi. Daarbij werd 2 jaar geleden onder andere de Amerikaanse ambassadeur gedood. Autodieven hebben gisteren in de VS 3 kinderen doodgereden. De gewapende daders dwongen de eigenaresse van een SUV op de achterbank te gaan zitten en gingen er met hoge snelheid vandoor. Na 1,5 kilometer vloog de auto uit de bocht en raakte een fruitstalletje waar de 3 kinderen stonden. Ze waren op slag dood. Hun moeder en 2 andere vrouwen raakten gewond. De daders zijn gevlucht. De politie heeft $100.000 tipgeld uitgeloofd. Het weer: op sommige plaatsen schijnt de zon, maar op veel plekken bewolkt en buien. Het is tussen de 22 en 25 graden. Ook morgen wisselvallig met af en toe zon, maar ook regen. Volgende week een stuk minder warm. Dit was het NOS-journaal. En dit is het nieuws uit Friesland. Verskaat de Neubesteen van de vleenramp van de MH17 in Oekraïne willen een stichting van lotgenoten oprichten. Ze hebben daar als fietsverien woon bij de stichting Herculesramp. In 1996 kwamen bij de vleenbasis van Eindhoven 41 mensen om het leven, doet een tastel Delstwatten en in Braunvleeg. De stichting Herculesramp organiseert het alle jaren de betinking. Het is nog net bekend wanneer de nieuwe stichting uiteentzet. Bij de ramp met de MH17 is een echtpaar van de Gediek om het leven kwam. Er is juist een middag geen asbest vrijkwam bij de brand onder het Helmhout op het industrieterrein in Drachten. Onder een van de middag brutst een kwart een volle brand uit in een garagebedrijf. Het bedrijf en 2 auto's banen vol sluin uit. Een wetvierde van de brandwacht zei dat brandstichting uitsletten wordt. Er wordt dan geen verder onderzoek die naar de brand.
Een 16-jarige Ljouwerter is juist onhouden op verdenking van mislediging van de politie. Op het Zeiland stut ze zijn middelvinger uit naar een politieagent. De jongen is onhouden en naar het bureau bracht. Er is procesverbaal zien hem opmaken. Het was vooral je van 18 en jontje hier uit Ede die binnen van de middag onhouden op verdenking van stellerij. In een supermerk onder Van Loonstritten in Ljouwert beroven ze een 84-jarige vrouw uit Ljouwert. Een mooiwerker zegt dat de beurs van de vrouw stellen waard. De verdachten binnen onhouden en naar het politiebureau bracht. Het slachtoffer had onjef te dienen. En nog het waar in Friesland. Van de middag binnen de buien, mooi kans op tonger. Het is een graad als 24 bij een matige noordeeste wind. Joen en vannacht is het meest droeg. Mooi zinnen, maar ik kans op een bui. En het is dan 23 graden. Scootjeflits. En van de stand van zaken op het wetter bij Starum, Jelt de Jong. De wind is bij de sluis oostelijker en is bij de spoorhaven zuiver wat noordelijker. En dat de wind draait en wegdraait en wifkert alle kanten op. Waar dat heel goed in de gaten had, dat is Jeroen Pietersma van Drachten, die nog op kop leidt. Daarachter Grauw en de Jouwer. Deze beiden, die liggen vlak bij elkaar. Waar dadelijk als eerste bij die boppers de tonnen komt, weet ik net. Drachten die heel mooi dat zegt. Denk ik, die had een heel slagje. Je moest draaien, omdat het natuurlijk bij het einde van het wedstrijdveld kwam. En dan leek het wel dat er in dezelfde streek zou omschielden. Toen kwam de wind even weer om, kon er weer opstekken, had er even trotschield, had er die klap weer ophellen, moest er even achter de Jouwerdel, omdat die bakboord aankwam. Die kon van die onderwijze tonnen het langer volhouden. Maar door dat slagje kwam er weer in de goede positie. Wat er ik in de eerste slag die werd er het eerste plak me hellen. Gewoon hier zo dicht mogelijk onder de dik naar die boppenwiese tonnen. Had er nou weer die in, had er goed die in. Want hij kan nou correct de tonnen oorinnen. De Jouwer en Grauw die dachten dat ze dat ik kon, krijgen hem nou niet in zo verkeerd, dat ze helemaal weer onder de boppenwiese ton uitkomen. Dan zullen we dat Grauw nou ik weer door de wind gaat. En dan zal die grif achter de Jouwerdel draaien. Maar die Jouwer, die denkt ik van dit is net een goede slag. Ik stek hem even voorbij en draai hem bij Bob in de kop. Zodat ik Bob en Blue en jou om de smarge win. Dan is het natuurlijk een duel tussen uiteindelijk Huzem, Ljouwert en Snits. Hoe dat dadelijk uitpakt, ik weet het net. Maar het liep het wel dat het wedstrijd maken we het net midden in het veld. Maar op een zijkanten van het wedstrijdbaan. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Big girls, you are beautiful. De Kleinkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleinkost.nl. Big girls, you are beautiful. Het idee is dat Smilecore sterker best. Dat er iemand is als verderworst. En het mooie als Jost wat mogelijk is. En Smilecore om van de simmen te genieten. Om van alles te ondernemen. Smilecore sterker in Friesland. Rabobank. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Smilecore sterker. Rabobank. Sponsor van het SKS Koetsjesiel. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepest. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjug op recycle.nl/Leeuwarden.
Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Oh, Jo had de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaar is het perfecte stee voor Lietse en Grutteborten. En waar? Oerdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl. Koudem. Ajo, lekker slek. Bennerie de Boer, goed en het joer. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Met internet van Ziggo zit je goed. Want we hebben onze internetsnelheden weer verhoogd. Niet zo gek dus dat Ziggo door tweakers voor de 4e keer op rij is uitgeroepen tot beste internetprovider. Wil jij ook supergoed internet? Stap dan nu over op Ziggo. Ga naar ziggo.nl. Voor altijd verbonden. Ziggo. Even naar de zon? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kan de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strekpeda. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Groot en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maanden bij Tolman, Galema of Strekpeda. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Kom, mij Simmerie Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels. Waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Heeft u vannacht slecht geslapen? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Waarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Simmerie Friesland. Bij Harm Wijstra en Diana de Groot. Het publieksjucht van Oude Diek een schitterende strijd op de IJsselmar. En we binnen nog bij het haardklasse keertsen van Malje en Vrouwje in Sijsberen. Het gaat er echt om bij op gewoon scouten een draaiende wien. Al je dueltjes die ter uitvochten worden bij Starum. Of dat zien stavers, ik wil zeggen staveren. Uw verslagjouwer Gjolte Jong volgt het op de voet. Douwe Visser, 3 keer kampioen achter elkaar. Die ging om die boppen wie ze tonnen heen. Die shot u eens even aan. Hij fight het zwet even voor een holle saf voor mij zo'n gebaar van jongen, wat een baan. Want die wint die draait hier en wifket hier. En je wil aanvallen zielen, je wil naar voren ta. Maar het lijkt wel waard het heel goed door dat hij er alleen maar uiteindelijk wat van verliezen. Jo, weet het, Drachten hebben jongen, die zag elke keer dat kansje weer op. En dat blijkt de goede slag te wijzen. Dat doen we dadelijk even dat Geertje zei van hoe te volgen wat
Noorderleid. Nies krijg ik wat zijn, die komt ik weer in het veld bieden. Zuidwesthoeken en Huzum. Huzum, die ik een onvolslag die hem onder die onderwinse ton even heel goed krijgen. Maar die moest je bij die boppenwinse tonnen nog een heel kwart slagje weer ophalen. Ja, en dan zak je weer een beetje achteruit. Terwijl je misschien wel goed onvallend binnen. Maar Geertje, de stand van de rest? Ja, eerste, daar begin ik maar gewoon mooi. Dat is Jeroen Pietersma van Drachten. Tweede, Dirk-Jan Rijenga van de Jouwer. Treien, vlak daarachter Grauw. Fjouwer, Ljouwert. 5, Snits. En dan 6, Zoon en 8. Het ziet heel dicht bij elkaar daar om die bopperste tonnen heen. Huzum, wat zijn Zuidwesthoeken. Maar dat ik nou even naar het vaderwienste rechtsjoch, dan is het nou Huzum, Zuidwesthoeken, wat zijn worden. En dan mag ik me omdraaien en achter de Sjen hoe ze nou om de bopperste tonnen heen gaan. Dan zal Lemmer op een joggende plakje eromheen gaan. En de hele mannen op een 10e plak. En dan komen er nog aan Akrum, Langwaar, Jennewoud en Jereveen. De eerste finalist in Sijsbergen weer bekend dat Jern Wenies krijgt van Koos Wieling. Dat is een parcours van Bouke Triemstra. Maar Chin, waar spelen zij die finale, Koos? Is dat bekend? Dat is ik bekend, ja. Dat is het parcours van Tjesse Steenstra, Herman Sprik en Cornelis Terpstra. Want die wonen toch heel makkelijk in de hele finale van het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Lieziger. Je weet er nooit zelf wat dat parcours, altijd ik wat herinneren had van, komt het er de bot op voor uw maat, die waarom is. Dan ga ik het door Teke Triemstra. Maar na spullen met eerst ging het wat 4 om in. Toen kreeg ze wel een tweede bordje een spul, dus dat parcours van Gert-Anne van der Bos. Maar ja, de opslager van Ljouwert, Jedder van Holwert, die ik zei nou en dan, ja, hier een beetje malheur met zijn opslag. En dus kwam de een van die partij op 4,2 en skinnersize van het parcours van Tjesse Steenstra. Die dus in de finale, het parcours van Bouke Triemstra. Het is een verhelling van de finale Vriendenweekensneun in Makkum. Maar dit verschil dat Arjan Anema vanzelf uit de partij stapt is. Hij had een blessure aan de hamstring, hij wil je risico nemen. En dat betekent dat net alle size dezelfde mensen in het veld steenaasen. Maar dat Marten Veenstra de vervanger van Arjan Anema is. Nog even gauw, Sjen naar de vrouwelijksfinale. Die gaat sa's Vriendenweek in Makkum tussen die tweezelfde parcoursen. En dan liep erop dat op een ei Lisette Wagenaar, Leonie van der Graaf en Fenne Seinstra weven maar het parcours van Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. Vriendenweek weer 4 om in. Nou, die staan hing het nooit aan de Telegraaf. Er mag nog om 1 bordje keerd worden. Maar het liep erop dat de zonde vrije formatie weest van Lisette Wagenaar, Leonie van der Graaf en Fenne Seinstra alleen nog maar een kwestie van tijd is. On the love.
Zo'n lekkere relaxplaat vind ik dit altijd. Simmerske muziek, Reggae Night van Jimmy Cliff. Het bindt de jongen er ook wel voor, hè? Ja, het is aardig smoek. Dat jongens letten wat lekker lang proberen. Heerlijk, heerlijk. En ik weet dat zien staren ik altijd een mooi feestje vieren in de Nightskoetsjesiel. Weet ik uit eigen ondervinding. Jelte Jong, hoe laat het erbij in de wedstrijd? Ja, hij laat er plot voor. Ja, ik gewoon even naar Drachten en de Jouwer. Jouwer dit zeker nog een aanvaltje natuurlijk op Drachten doet. De wind die draait. De wind draait nou echt wel naar het noorden hier op dit hoekje. Dat zagen we bij de laatste skippen die het allemaal bovenwiense tonnen gongen. Die nou nog een heel lang eind naar die onderwiense tonnen matten. En dan is Drachten al haast bij de tweede bovenwiense tonnen. Je bij de spoorhaven. En dan zien we gewoon dat de wind daar draait. Drachten die hem dan misschien wel een beetje overschild had. Dat er misschien ook toe, want wie sjoggt zodra we hier dan weer wat onder de dik komen. De meeste skippen krijgen dan even weer wat minder. En Drachten zit dan wat denken van, laat me maar de veilige koers pakken. Ik had wat voorsprong en dat doen ze dan ik. En dan lijkt het wel dat die de tonnen dan onrennen kan. Daar hier biedt uiteindelijk een beetje het einde van het wedstrijdveld. Werd alle skippen en de boeikers lezen. Want de wien is zeker onder het draaien. Maar dat Dirk-Jan Rijenga, die denkt van ja, ik draai dan toch volle jaren voor als grauw. Want stel je voor dat er een diertro draait en ik kan hem hier heel goed bij onrennen, dan hoor ik maar een kwart bakboord slagje op de helling. En daar had er gelijk on. En dan zou Grauwe misschien er wel bij komen kennen, maar dan leidt die stuurboord en dat zou dan beschutten dat Dirk-Jan Rijenga hem dan altijd een dag recht had, omdat er dan bakboord leidt. Het enige verschil is, dan moet je nog een keer bij deze tonnen draaien, omdat je deze... mij het klokje, mij draaien, maar dan stuurboord om. Ja, en dan zo dat beschuit dat je om je net oren kennen, dan moet je nog een bakboordslagje ophellen. En dat moet Dirk-Jan Rijenga en ik. En dat zo dan beschutten, dat Grauw het net goed. Maar nou even zat het eigen, dan liep het Dirk-Jan toch wel een onverslagje op Grauw te doen. Maar in elk geval, waar het nog vaar leidt, dat is Drachten. En als je naar het achterrein, dat daar zeker ik wat wisseling west had, Geertje nevens mee of net. Ja, want Pieter Meter van Akkerum leidt nog op het laatste plakje. En die komt van een 11e plakje. Daarvoor Jervingen en dan 12e is Langwaar en 11e Jennewoud. Het ik al laatste line in deze wedstrijd. Maar nou dus op een 11e plakje. 10e, ik doe even de omgekeerde volgorde dus. De hele mannen. 9e Lemmer, Watsijn, 8e Zuidwesthoeken Sande, Huizen 6e, Snits 5e, Ljouwert 4e, Grauw 3e, De Jouwer 2e en Drachten. Hij gaat alweer haast om de bovenste tonnen heen. Drachten. En het is wel mooi, Geertje, dat ze het even een omgekeerde volgorde neemt. Want dan liep het krek dat Jereveen een beetje varon leidt. En de lokwensken var het scootje van Jereveen kom ik bij u binnen op de sms. Kom op, Jereveen, Gerben van Maan, ziel een keer varon. De fans van Jereveen zitten in staren met het sms-kwam van Cor van den Berg van het Jereveen. En dan wie ik nog een onmoediging, zet hem op Jouren. En die komt van de familie Stok uit Snits. Er kan nog meer binnen op uw sms-nummer 026 Jochen. Prachtige beelden op de televisie. Schreeuwen de Cowboys uit Jennewoud. Hak altijd wat voor man zo'n dat lezen. Zo'n daar een hoed op haar? Nou, misschien wel. Zij wil een vestcarrière van de Hoenekop. Nou, dat kan wel net. Ja, maar het kan even roeg houden, nou. Verzoek de kater. Ja, dat mag dan morgen wat aan, hè? Je moest hem toch niet. Ja, wat hij ziek maakt, maar ik weer beter meidje. Dus dan mag hem gewoon weer achterhoek klappen. Zie je juster waren best onder drank? Luister je te krommen neer op de bank. Best als drek en verrekt de sloeg. Door die kompen nog een keer naar de kroeg. Verzoek de kater, verzoek de kater. Iemand liever is meer. Dat is nevens meer nog wel de beste manier. Doe net zo zielig door die zoveel zeer. Verzoek de kater, verzoek de kater. Hast du juster een feestje hoorn? En bist er jou het werk laat mij hoorn? Hast het nou mij diezelfde dwan? Let me die dan een adviesje aan. Verzoek de kater, verzoek de kater. Als het er bonken in, ze willen wel lekker naar een steekhout zien. Juster het verkeerd, maar joet het medicijn. Verzoek de kater, verzoek de verzoek de kater. Verzoek
persoon is maar slapgelul. Sterrende bier, ik zweer weer spul. Verzoek de kater, verzoek de kater. Hij doet de jip in het flesje schoen. En bist u joet besser min als een hoen. Bist een beetje onderschiederij. Dan neem je gewoon eens geen onderbroek mee. Het verzoek de kater, verzoek de kater. En leef niet de day. De kater van Moos zit en we joet net mee. Moon ben we, ik wil weg van de partij. Verzoek de kater, verzoek de kater. Verzoek de kater. Verzoek de kater. De hoenekop. En versoep de kater. Geweldig. 5 minuten voor 11:04. Het luidt er al hier zo mooi bij daar in Starum. En de SKS die twitteren is, kreeg ik een foto van het publiek dat er al hier zit. En het hele strand en de IJsselmaardiek die staan helemaal vol. En wat voor wedstrijd sjuggen ze daar, Gjalt? Nou ja, een pracht van een wedstrijd. Alleen ik denk dat er iemand steeds die wel een beetje een kater aan krijgt. Dat er hier een bloed. Dat zult een akker bij Pieter Meder en Sieberman in de koploper van het klassement. En dat jou dan nog toch naar dit vooraan sjuggen. Hoe 4 tonnen drachten de Jouwer, Grauw, Ljouwert en Snits die dan nog om die tweede boppen wie ze tonnen hier mooi bij de spoorhaven gaat. Die lezen er dan wel een heel lang eind uit. Ja, en dan begin je toch wat te rekenen naar de zonde. Ja, dat zonde wedstrijd in het klassement verzeld. Hier zaterdag, hier op Starum. En dan komt dan Huzem hier aan de Zuidwesthoeken. Dan lijkt het nou dat Huzem misschien in eerste instantie wel even wat beter de papieren had als de Zuidwesthoeken. Die skreklijns en een deun op elkaar. Ja, en als je dan uit het vaste skipsjongen drachten Jeroen Pietersma. Uiteindelijk zo'n jou hem toch wat volgen matten. Want dat is gewoon 4 wij de beste slag. Boeten om naar die Bob en wie ze tonnen. En uiteindelijk al die onvallen. Uit zijn nieuws krijgt dan misschien Dirk-Jan Rijenga. Die het een klap even ophellen. En die zegt dat misschien wel aan Jeroen dat er weer even saskiften naar die noordelijke hoeken. Daardoor hoorde die krijgt even wat minder meterkes te zien als Grauw. Maar hij moest wel 2 slagjes extra meidje om deze Bob en wie ze tonnen te hellen. Maar omdat het minder meters wien en je te die als je het schip goed in de macht hebben, dan kan je vlot door de wien gaan. Ja, en dat kan je dan toch een beetje op winnen. Daardoor dat de Jouwer nou een beetje op Grauw fruit is. En Huzem kan die dan nou echt mooi deze tonnen onrennen. Als zo er nog een opzitterke meidje matten. Hier zal ik wel eens even achter hem zijn van werk lijkt dan de Zuidwesthoeken. Ja, hier op het eigen thuiswetter. Die had ik dat slagje binnen terug even dien. En als er hem dan net onrennen kan, dan zou de Zuidwesthoek hem zo weer op een kont zitten kennen. Maar dan krijgt nou Huzem, krijgt hem van die tonnen, hier bij de spoorhaven. Elke keer hebben we dat wel een beetje zien. Dan krijg je hem even, krijgt even een rommer. Daar om dat pierke heen naar wijs Karlien. En dan kan er mij gemak deze tonnen onrennen. Dus dan is Huzem op een zijde plakje. Hier vond juist het 5e plakje net voor het geertje. Maar hier had een volste start in. En dan mag je toch net mopperen, vind ik, dat je nou op het zijde plak zielen. Want dan beschut dat je toch heel hut zielen. En de Zuidwesthoeken op het eigen thuiswetter leidt hij dan vlak weer achter. Die zal dan toch nog wel weer een inhaalslagje doen, maar dan wil er vlak bij komen. Maar wat eind. Daar valt nou toch wel een god. En dan kan de Lemmer misschien dadelijk weer wat ontsluiting binnen wie wat zijn. Maar zo is het toch gaande wij. Is het wel duidelijk dat de slagen boeten om het wedstrijdveld heen lezen. Verziekjes mij nog heel iets sturen naar 0620 4 en we kregen een verziekje uit Arem van Gonnie Zwager. Die zei: hallo medewerkers, mag ik een plaat aanvragen voor jullie zelf? Doe maar een mooie. Ja, en dan zullen wij elkaar aanharen en dan denken we, ja, maar wij hebben die Simmers single al, hè? Dus dat is net heel eerlijk. Dat is net helemaal eerlijk. Wij maaien elke dag al een mooie plaat uit Siki. En we hebben de hele week gearwerken met Dolf Tannemaat. Dat is dus technicus. En die is Joert van het les. Want de orenweken komt er een orentechnicus voor in het plak. Dus we dachten Dolf die maai Joert een plaatsje uit Siki. En dat hette dien. En dat is Disseven van Ryan Adams. The Change of Love. En hij maai even genietje. Walk away slowly. You don't have to take this. In the spaces in between, sadness on the faces, I can see the change of
talking about the chains of love can't take us away. Storms are brewing in your heart, I don't wanna waste it. Better to have tried it all, at least we got to taste it. Locked up in the chains of love, we change. Caught up in the chains of love, can't take us away. Clouds moving on the house, I think about those days. Wish I had something to relax my mind. Send me off to heaven, I got nothing but time. Lightning in the sky above, blink and see the traces. And everything you are to me is bigger than the spaces between us and the chains of love. The chains, locked up in the chains of love. You can't take us away. Can't take us away. Can't take us away. Can't take us Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Uw favoriete speeltje? Daar kwamen ze toch nogal hier, hè? Al die goeie antwoorden. Ja, we gaan goed hopen. Ja, wij binnen goed in oorwiezings. Dat maakt op zo'n sneur kennen. Jawel. Dat Want hij wie wat dreig. Hij wie inderdaad wat dreig, maar goed, dat mag ik wel een beetje, want er staan een mooie prijzentje hoor. Die prachtige slippers, die binnen vanzelfs te winnen. En we hebben 2 winnaars onder de telefoon en de eerste is Kuimpe Bekkema. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Van het Lokwijnschoolfest. Ja, dankjewel. Ja. Je hebt nog niet het woen, maar ja, je bent al wel in uitsturing. Dat betekent dat het goede antwoord heeft. Ik ga eerst even naar je tweede kandidaat. Dat is? Ja, prima. Ja, waar je dat? Hallo. Hallo? Ja, met Bonnie. Bonnie. En Bonnie van der Wal, had ik goed haal, nee? Ja, dat klopt. Dat is het goede antwoord, hè, Bonnie? Want laten we eerst eens even naar die object gaan. In deze liedse versie van Parijs was er om denken dat je geen spul krijgt. Ja, Bonnie, waar komt dan op uit? Wat is de oplossing? Ik dacht knokken. Ja. Dat is heel nog goed. Ja, wie het dreig? Nou, wij hier eerst wat oors betocht. En toen zei je hem later van, je maakt het wat verkeerde voetziekje. Ja. Nou, en toen werd het net zo moeilijk meer. Ah, nee. En ik zou je met het letterlijk nemen, hè. Want het weer vertelt slaanderij. Ja, dat wordt dan knokken. En knokken wordt wel Petit Paris neemt. Oh, oké. Ja, dat weet je dan weer net vanzelfs. Dus de liedse versie van Parijs, wat daarin zei, ja. Ja. Kuimpe Bekkema, wie het ik lang ziekje of voel het kwartje vrijwel meteen? Nou, de tweede aanwijzing toen ik zei van, hey, het is vlak bij de Zuiderbuurt. En ik meende dat ze aan het houden, zeg maar. Ja. Ik denk, hey, dus ik ben aan het knokken. Dus, ja. En ik ben er een jaartje niet zelf geweest. En toen dacht ik, hey, dat zal wel wezen. Ja, nou, hartstikke mooi. En ik zit hier op een CD bij Starum en ik denk, ik mail er even heen. Hè, geweldig. Je zit er dus bij het scootjesiel op dit stuit. Ik zit er bij het scootjesiel te zien, ja. En dan heb je iets radio mooi om de uitsturing te volgen? Ja, ik zit met mijn telefoon. Ja, oh. Ja. Nou, mooi. Een beetje mooi, gezellig gitaar? Ja, prachtig. Hier een geweldig plakje hier. Ik heb prachtig mooi zijn. Ja. Lekker en lekker waar? Nou, prachtig. Heerlijk, ja. Hartstikke mooi. En Bonnie, dat is thuis? Ik ben thuis. Ik woon in Weert in Limburg. Ah, dat is een heel lang voort. Ja. Ja, en je volgt je het via de radio, het scootjesiel? Nee, van de televisie. Ah, van de televisie. Ja, precies. Dat ken ik hoor al. Nou, we gaan maar los, denk ik, maar die vragen. 3 drege vragen. Hoe knokken, Lizzie hier, Varus Kleer. Vraag 1. Knokken is een stad in België en wordt dus ook wel Petit Paris neemt. Dit is omdat A. Knokken ook een protte modewinkels, kunstgalerieën en restaurants had. B. Omdat Knokken besteedt uit smelle stritjes, werd toch er een romantische sfeer, like als in Parijs ontsteert.
Of is het C, omdat Knokke de sfeer van Parijs oernaam had... doordat het een stad is met een protte ljocht op? Maar ja, Parijs is vanzelfs de ljochtstad. Nou, ik ben benieuwd, Kijmpe. Wat denkst je? Ik denk A. Ik go voor Bonnie. Ik denk B. A en B. Nou, Harm die houdt weer de score bij. Scoren en Kijmpe krijgt een punt. Want het is omdat er een protte modewinkels, kunstgalerieën en restaurants binnen. Dan vraagt 2. Knokke helpt nou een protte inkomst nu het toerisme. Maar wat wie in het verliezen de wichtigste bron van inkomsten niet knokken? Wie dat A, de landbouw, B, de visserij of C, de skipveert? Bonnie. Ik denk B, de visserij. En Kijmpe? Ik denk ik B. Ik noteer voor beiden 2 punten erbij. Het is Indië de visserij. Dan de derde vraag en daarmee kan alles nog beslist worden. Harm, lees hem maar voor. Knokke, dat leidt om een natuurgebied. Dat natuurgebied leidt op de grens van Nederland en België. En viel de vraag ook om, hokker natuurgebied is dat? Is het A, Doeveren? Is het B, de Mandeling? Of C, het Zwin? Nou, Kijmpe, begin maar. Een gokje, A. En Bonnie? Het Zwin. Dat komt er heel goed sjoegend uit. Het Zwin? Ja. Nou, Bonnie die pakt even op de valreep, zei even de slippers. Want het is Indië. Het Zwin. Oh, geweldig. Ja. Nou, Lokweeske. Nou, dank u wel. Ja, nou, spittige nog, Kijmpe. Is het net slagen, die slippers? Nee, helaas. Want nee. Ik krijg mijn miskunt door de stront. Ik is wel druk ken. Ja, nee wel. Ja, nou, in elk geval nog een hele mooie middag wensen daar in Staveren. Ja, dank u wel. Ja. Oké, hoi. Nou, Bonnie, Lokweeske. Ja, leuk. Hartstikke leuk. Nou, je bent er blij mee in elk geval. Ja, het zijn wel unieke exemplaren, ik Bonnie. Dus, en ik denk zeker in Limburg had je daar... Ik denk nog de enige best in Limburg niet met die slippers dadelijk omrent. Dat denk ik. Ze zijn alle hier jaloers daar. Tegen dank voor het maait. We hadden nog even aan de telefoon voor alle gegevens. En jouw maat verzels, want die willen we weten. Dan kunnen we de goede slippers opsturen. Ja, oké. En een hoffelijke dag. Ja, hetzelfde. Hoi. Doeg. Ons seizoenen, nijs en sport. En op de eerste rang het scootjesielen. Omroep Friesland, zeg maar in Friesland.
fleurig dit. Van Casey en de Sunshine Band. Come to my island. Drachten en de Jouwer die zitten op televisie tussen en Sa heel dicht bij elkaar geld. Oh, dat zit zeker. De Jouwer is zeker nog op dracht neer. Jeroen die draait hem dan ook wel heel rustig kalm vanuit het achterdek. Het schip ik weer door de wien. Wiels had de bopperste, eerste boppen wie ze tonnen vond het de zonrinder om het samen even in Staremse termen te horen. Die lijkt nou hier bij de spoorhaven. Wat ik al niet kreeg zei dat de wien gewoon draaide en die draaide en dat hadden ze nou ik besletten om dus de ton dus ik te vloeken omdat die wien dus uiteindelijk volle meer naar die noordelijke hoekentagong is. Dan zie je ook nog wel dat de vak invalt bij Dirk-Jan Reijnga. Die krijgt hem ook heel smarrig. Dat komt natuurlijk omdat Drachten hem de bopper flapt. De Jouwer die natuurlijk even een onvaltje die... ja, en nou je dat dan toch, hè. En dan Drachten die draait er gewoon boppen. Jeroen Pietersma die ik heel erg van zijn helm houdt. Koek was en die zei jongens wie draaien nou door de wien. Die Jouwer hem dan wat smarriger wien. Dan draait nou Drachten eromheen. En dan kan daar toch Dirk-Jan Reijnga nou weer een beetje opzitten. En dat doet er en ik, dan pakt er even, krijgt even wat gong. Maar dan maakt er wel in een wien op om deze tonnen te hellen. De fok die valt gewoon naar binnen. En dan Kruis Grauw daar gewoon even stuurboord achter Del. Die koert ik lang net onrennen, die maakt gewoon zijn slag blauw. Ja, en dan draait toch Dirk-Jan Reijnga door de wien. Want hij kan hem net onrennen. Dus dat weer een heel mooi setje. Van Drachten weer even een mooi zielwedstrijdje om die onval uit te slaan. Gewoon rustig. Oh, wat de Jouwer doet. De Jouwer die draait door de wien. Drachten denkt even 1-2 scheepslengte strossielen tussen de tonnen en het skipbluwe wat onder jou leidt. Niks onderhaan, dus die draait de drom omheen. Ja, en dan moet de Jouwer een twakje draaien en dat kost meters en een soort tijd. En dan is Grauw er al weg, maar Grauw die moet wat ze draaien kennen dat de Jouwer weer draait is. Hoewel die bakbootlijn, maar allebei de vakken liggen nou te klaperen. Wordt er dan ook even wat dropmachine in het zien horen? Nee, want ze zitten allebei die in het draaien bij die tonnen. Maar dan gaat het heel starig aan. Hier, want dan krijg je ook de wien weer wat van de kant uit de leiden wij misschien. En dat je dan qua keer zak wat draaien, maar dat zit allebei de eigenlijk doggen. Ja, dan kom je toch even wat stil te lezen. En dan pikt nou de Jouwer de wien weer wat op. En dan draait die nou om de tonnen heen. Bij votter achter Grauw. Dus dit bluwen dan in duel met elkaar. En dan zei Jeroen weer, tiger bij tiger. Dan kan ik even weer wat ademhalen. Ga ik even weer een beetje roemte. Het parcours van Bouke Triemstra tegen het parcours van Tjesse Steenstra. Dat is de finale bij het Keertsen in Soisbjerrum. Een spannende strijd daar, Koos? Nou, dat is nou regen te verzinnen, want het is winkrijk los. Er wordt keert om het eerste boordje. Er ging het wel eens een keer de Telegraaf. Van het tour van Tjesse Steenstra, Herman Sprik en Cornelis Terpstra. En dus het al Bouke Triemstra, Marten Veenstra in dit geval. Want Aljan Anema van de Messelite letter in Skekelaar. Dat is de vrije formatiemaat natuurlijk van Bouke Triemstra. Die is maar een blessure aanjekken. Dat gebeurde al aan Schofkelien. Om maar geen risico te nemen natuurlijk voor de PC van onkomende waars. Die want er wel elke keer erbij wijzen. En de tweede man in het parcours is, zoals vertrouwd, Hendrik Koortstra. Skinner Sais dus aan de Telegraaf voor het parcours Tjesse Steenstra. En die laat nog een keer, dus maar even vergeen. Maar laat ik mij dan even behandelen tot de verhaal. Want de Sandoer winning in de vrije formatie voor het parcours. Lisette Wagenaar, Leonie van der Graven en Fenne Seinstra is binnen. Vrienden week in Makkum de finale. Woensdag maar 4 van en Sais 2. Van het parcours Iris van der Veen, Sjoukje Visser en Manon Scheepstra. En diezelfde staan en dezelfde tegenstander in de finale. Ja, hier wie het weer. Dus het is een soort kopie van Vriendenweek in Makkum. Maar het parcours Lisette Wagenaar oppermachtig. Treien omlopen keert ze. En maar treien eerst een zin. Om de Lietsepremie, oftewel de tweede prijs, wordt nog keerst. En het lijkt erop dat het parcours wat heel lang achtersteer. Het parcours van Marije van der Meer, Cassine Hustra en Annemarije Pomstra. Toch nog dat tweede prijs weer te pakken. Want in de strijd zien Nicole Hempenius, Imke van der Leest en Harmke Sigersma. Had er 4 met 12 van het parcours Nicole Hempenius. Maar ondertussen is het 4 weer in de en hing het er een Sais 4 onder Telegraaf. Van het parcours van Marije van der Meer. Nou ja, dat vertel ik je maasten waar de tweede prijs won. Maar de eerste prijs dus hier in Soisbjerrum, Pietersbjerrum. Bij de tweede wapen, maar ik zeggen, is van Lisette Wagenaar, Leonie van der Graaf en Fenna Seinstra. Koos Wieling bij het Keertsen daar in Soisbjerrum. Morgen nog even adem en dan waasde de PC-dij voor de Keertsers vanzelfs in Frencher. In besturen leuke sms'jes. Even zien. Chris, die luistert ook uit Venlo. Dus we hadden meer zuidelijke harkers van beetje. Ik kreeg in het speeltje al een winnaar uit Limburg. Alles goed daar? Ja, zeker Chris. Alles prima hier. En Rick uit Snits, die moedigt het Snitsers koetje aan. En hij wil muziek jaren van Stromae. Hier is Formidable. Formidable, formidable.
Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh bébé, oups, mademoiselle, je vais pas vous draguer. Promis, juré, je suis célibataire depuis hier, putain. Je peux pas faire d'enfant et bon, c'est pas, hé, reviens, 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli, courtois et un peu fort bourré. Mais pour les mecs comme moi, vous avez autre chose à faire, hein. M'auriez vu hier, j'étais formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh, tu t'es regardé, tu te crois beau parce que tu t'es marié. Mais c'est qu'un anneau, mec, t'emballe pas. Elle va te larguer comme elles le font chaque fois. Et puis l'autre fille, tu lui en as parlé. Si tu veux, je lui dis, comme ça c'est réglé. Et au petit aussi, enfin si vous en avez. Attends 3 ans, 7 ans et là vous verrez si c'est formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Hé petite, oh pardon petit. Tu sais dans la vie, y'a ni méchant ni gentil. Si maman est chiante, c'est qu'elle a peur d'être mamie. Si papa trompe maman, c'est parce que maman vieillit, tiens. Pourquoi t'es tout rouge? Reviens, gamin. Et qu'est-ce que vous avez tous à me regarder comme un singe, vous? Ah oui, vous êtes sains, vous. Bande de macaques, donnez-moi un bébé singe. Il sera formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Hij scoort in, nee, de oorhits. Dit wiel een ander van Stromae en Formidable. Ik had al wel een beetje te doen met Martin Sloot uit Julianendorp. Die stuurt dus een mailtje en zei te spietig. Ik heb hooikoorts, geen stem, helemaal heers. En ik wilde juist de oplossing instuurt om komst te meisje op die prachtige slippers. Ja, ben ik net opbellen. Nou, als Martin tak een week gewoon weer bestemmen is, kinderen bij mij doen. Want dan spelen we gewoon het crypto-paspoort weg. En dat is juist maar, Julianendorp, was ze die slippers ekkelha. Ja, maar ja, als ik geen stem heb, dan kun je me net verstaan, toch? Nee, dus, maar hij zei, ik ben heel die ben gewoon beziekje om je verstaanbaar te meisje, maar ja, hij kan ook net meer bellen worden. Dus die kan je maar even zo'n dat sterke woord weer. Ik zou zeggen, better skip Martin en beziek je het horen wie ik gewoon nog een keer. Ja. Maar de crypto. Een dregerzielerij in een uitschieten wien. Dat is ook een van de tweets die binnenkomt. Is het zo slim met die wien geld? Nou, ik denk dat je in een uitschieten wien zit, dat je daar wel wat dreven op hem aangewerkt. Maar dat is een overhaal. Maar dat het een dregerzielerij is, het is een spannende zielerij. En dat zeggen we niet, krijg ik alleen weer een douwe visser. Maar ik denk dat er het Grey wel mooi vindt. Want je zit natuurlijk een hele soort wedstrijdelement in. Dat jouwt niks. En dan kan je op een gegeven moment misschien wel denken van je moet het stapje en op naar uitvinden. Ik bedoel maar van, had je dat toch en het is al eerder iets van, ja dan rijdt je misschien juist meer in de vertiezing. En dat heb ik wel in een paar skippers, jongen. En Jeroen Pietersma, die ziet het elke keer de veilige route en de goede kant en de boeten om mooi. Ja, en dan is de wien no Sampro te draait. Ja, dan wordt het misschien toch correct even weer oors van. Dat is wie, omdat de wien een heel stuk draait. Dus dat zie je daarom dat ze de boppen wie ze tonnen voor lijn hebben. En wie zie ik dat de tiert verstrikt. Jeroen Pietersma is dan alweer bij die onderwinse tonnen. Nou, en dan moet er zeker nog een 5-tal skippen, 6-tal skippen, scootjes, moeten nog deze boppenwinse tonnen helden. En dan verstrikt de tiert. Ja, en zo dan de finish er al haast in komen te lezen of dan net. Ik zie naar de startkater, dan zie ik er nog niks in. Hang
hingen. Dus dat zou dan beschutten dat we nog gewoon opwijken naar de tweede Boppenwiese tonnen om die te ronden. Want ik zou er geen vlag in hingen. En dan is Drachten is er omheen. Ja, dat zou dan beschutten dat je dat er net later in hingen kennen. Want dan zou je net dat als een goede baan fungeren laten kennen. Want dat hier dan trots hield en je zegt dat pas dat je bij die oren tonnen binnen. Dat zou net eerlijk wezen. Dus dan zijn we toch nog een rak omheug helje. En dan denk ik toch greep nog een keer naar onderen en dan omheug helje. Dus waar we dan finishen. Maar deze lange raken zult dat toch nog wel even dwarje. Ja, en dat je dan zeggen hoe vier dat nou dan de laatste en de eerste minuut bekoor is. Ja, dan denk ik net dat we jood binnen een 4 minuten alles weer finishen hebben. We hebben misschien wel een record in hier. Wat ik binnen de 2 een hele minuut wie doet iedereen over de finish weer. Dat zit dan jood. Misschien nog wel even wat langer op een dwarje letten. Maar dat het nog net uitzield is, dat wie niet krijg ik wel duidelijk. Dat de jouwere samen echt op Drachten komt. En dat ik dat jeweils zo liep dat ik al wel weg zat te wijzen. Maar goed, deze beiden ben dan in ongeval. Jeroen had de hele tijd van Drachten de ongeval goed uitsleen. Ja, en hij zal nou ook wat denken van mij die finish er dadelijk ik wel in komen. Maar ik zou de vlaggen nog steeds net hingen. Dan wacht je het gewoon nog even aan. En dan hebben de meesten daar op Starum waar voor hun yield, zoals ze het maar even zeggen. Want het is hartstikke een drok daar. En er wordt een soort, ik twitteren alle scootjes die we even onmoedigen. Dus dat is hartstikke mooi. Ook in je tweets ik nog heel iets sturen naar #Simmerfietje. We kunnen nog krek voor de klok van 4 even Sjen bij het Keertsen in Saisbjerm. Koos Willing. Ja, de finale zo hurgiet als in het begin dan ben we gauw klaar. Het is een spul ondertussen worden voor het Petoer Tjesse Steenstra, Herman Sprikken, Cornelis Terpstra op 6-4. Het eerste bordje, boeteslag van Bouke Triemstra. Dat die er op 6-2 moet ik zeggen. En op 6-4 om het spul wie het op een einde opslag van Bouke Triemstra die net binnen de lijn kwam. En dus het spul voor het Petoer Tjesse Steenstra. De tweede prijs bij de vrouwen wie kan schuldig. Marije van der Meer, Klasine Huistra en Anke Marije Pomstra winnen maar 4 wisselingen en 6-4 van het Petoer Petoer Fjouwer, Nicole Hempenius, Imke van der Leest en Harmke Siegersma. Maar de krans, dat ik verteld, is van Lisette Wagenaar, Leonie van der Graaf en Fenna Zijnstra. Dat is de winners bij het Vroljeskeertsen der in Saisbjerm. Waard wint bij de Malje. Dat jaren we na 4 uur. Want dan hebben we Griftwerk contact met je verslagjouwer Koos Wieling daar bij het Keertsen in Saisbjerm. En dan jaren we verzels ik waard die zonde wedstrijd van het Scootjesielen wint. Daar op de Iselmaar bij Starum. Zo dadelijk eerst het Nijs uit binnen Boetelaan. Volgen terug het Nijs uit de regio. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort yield. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs bij kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen kom je het beste uit de bus. Wat een frisse nu dagen design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Grote en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Kom en bewonder je deze zomer de allerbeste Friese tuiginders van de CS op 6 topconcoursen in uw provincie. Kom op 2 augustus naar Ries. Voor meer informatie kijk op www.friesepaardenconcoursen.nl. Mede mogelijk gemaakt door Provincie Friesland, Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken.
Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Big girls, you are beautiful. De Kleankost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleankost.nl. Big girls, you are beautiful. Ajo, lekker slet. Verder de boer, goed en het joer. Wiersma Tenten en Partyverrier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom ik naar Itzenga Meubelen in Oosterbierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sliepkamers. Itzenga staat voor jong, trendy en klassiek. Mathieu Klasse Meubels Haag. Ga dan naar Itzenga. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Mathieu Klasse Meubels Haag. Ga dan naar Itzenga. Itzengameubelen.nl. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Wat dan rookte net krijgt waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziekje uit in het schap voor jouw supermerk. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaien, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, matvoet. Nou met kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezienige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Was het vannacht te warm in bed? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Baarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Bakboord! Voor een pensioen van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. 92.2 FM. 4 uur, Jobboot met het NOS-journaal. Op vliegveld Eindhoven zijn zojuist de 2 voorlopig laatste vluchten met slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne geland. De vliegtuigen hebben in totaal 38 kisten aan boord. Na een ceremonie worden de kisten, net als de afgelopen dagen, in een lange stoets naar de kazerne in Hilversum gereden, waar de identificatie plaatsvindt. Daarvoor zullen opnieuw de A2 en A27 worden afgezet. Op vliegbasis Eindhoven wonen zo'n 350 nabestaanden de plechtigheid bij. Namens het kabinet zijn de ministers Timmermans en Kamp en staatssecretaris Kleinsma aanwezig. De afgelopen dagen zijn in totaal 227 kisten met stoffelijke resten vanuit Kharkov naar Nederland overgebracht.
Hevige regenbuien hebben op verschillende plaatsen in Overijssel voor overlast gezorgd. Straten staan blank en kelders zijn ondergelopen door lokale wolkbreuken. Auto's banen zich een weg door de watermassa, meldt de brandweer. Op sommige plaatsen kon de riolering de grote hoeveelheid water niet aan. De brandweer heeft het druk door de vele meldingen uit onder meer Zwolle, Ommen en Dedemsvaart. Doordat de buien zich nauwelijks verplaatsen, kan er lokaal veel regen vallen. 7 landen roepen Israël en Hamas op de gevechtspauze van 12 uur te verlengen. Ministers van Buitenlandse Zaken van de Verenigde Staten, Groot-Brittannië, Frankrijk, Duitsland, Italië en Qatar hebben daarvoor gepleit tijdens een overleg in Parijs. Vanochtend ging tussen Israël en Hamas een gevechtspauze in. Een lange bestand bleek gisteravond nog niet haalbaar. Tijdens de pauze, die tot 7 uur vanavond duurt, zijn in de Gazastrook tientallen lijken onder het puin vandaan gehaald. De Verenigde Staten hebben hun ambassade in Libië gesloten. De medewerkers zijn onder militaire begeleiding naar buurland Tunesië gereisd. Aanleiding is het verergeren van gevechten tussen milities in de buurt van het gebouw in Tripoli. De Amerikaanse regering is extra alert sinds de aanslag op het Amerikaanse consulaat in de Libische stad Benghazi. Daarbij werd 2 jaar geleden onder andere de Amerikaanse ambassadeur gedood. Het weer op sommige plaatsen zonnig, maar op veel plaatsen bewolkt en buien. Het is tussen de 22 en 25 graden. Ook morgen wisselvallig, af en toe wat zon, maar ook kans op regen. Dit was het NOS Journaal. En dit is het nieuws uit Friesland. Op de A32 bij Haskerdiek en had de politie juist een bestuurder van het diek hellen. De 28-jarige inwoner van het Grenzer Eenrum riet slingerend oer de diek. Op het bureau had de politie een bloedproef aangenomen omdat tocht was dat er onder invloed van drugs wie. In Stiens is ook een 31-jarige vrouw uit dat plak aanhouden. De politie zegt haar slingerend oer de Breediek rieden. En op het bureau die blikken dat ze te volle dronken hier. Beide bestuurders die rekken het riebewijs kwijt, kregen een rietverbod. En er is ook procesverbaal op maken. 2 grenzers binnen vannacht bij Stiens aanhouden na onderzoek van de politie. De malje van 28 en 24 jaar zitten in een auto die zonder luchten op het parkeerplak onder Herenwij stier. Op de wijn lag inbrekkersark. De malje binnen oorbracht naar het bureau van Naaier onderzoek. De auto en het ark binnen in beslag nam. Een 23-jarige man uit het Drinske Erika is aangehouden op verdenking van mishandeling en stellerij. De man bezocht onder Leidijk in Donkerbroek brandstof te stellen uit een vrachtwagen. Dat was dikwijls Sjoen, troch de eigenaar, een 63-jarige man uit Donkerbroek. De vertochte naaide uit. De eigenaar zette de achtervolging in op de A-zaan. Hij werd daarbij meerdere keren aansnien op de dik. De politie die koerde vertocht uiteindelijk aanhouden. De auto dat de vertochte in riet weer stel en er is onjeftertje in de man die in. In Ljouwert had de politie vannacht een bromscooter van een inwoner van Huddegeriep in beslag nam. De jongen van 18 jaar is voor de tweede keer trappière voor het rieden met een opvierde bromscooter. En tjinde doofhoedige Huddegeriepster is daarom ik procesverbaal opmaken. Dan het waar in Friesland van de middag binnen de buien, maar kans op tonger. Het is een graad als 24 bij een matige noordeerste wind. En vannacht is het meer droog. Morgen zinnen, maar ik kans op een bui en het is dan 23 graden. Scootjeflits. Er wordt nog heel iets zilt op de IJsselmar bij Starum. Gjalt de Jong. Drachten strakjes goed de aanslagen, de aanval van de Jouwer aanslaan. En Grauw en de Jouwer zitten daar bij elkaar en Drachten leidt er een eindje uit. Dan weten we dat het hier wordt verstrikt en dan lijkt het erop dat dadelijk na het rond van de onderwinstonnen dat de finish erin komt te lezen. Dan zie ik dat de Zuidwesthoeken in dit veld dat hij toch nog even een aanval doet op Huzum om toch misschien ook nog een plakje in dit veld weer op te schouwen. Deze beiden dus ik nog steeds in duel met elkaar. En achter dan Grauw, want die zitten nou correct en weer achter, daar hebben we dan Ljouwert en Snits. En dan krijgen we dus de Zuidwesthoeken en Huzum. Dan krijgen we een heel groot gat met de rest van de vloot. In elk geval, we zijn na 4 uur daar op een hele mooie dag hier op Starum. Deze zaterdag we hebben nog steeds juli. Maar die had natuurlijk het lied een dag in augustus. Nee, we zijn nog steeds juli ook, dus wat dat een keer wordt dat nog even. Maar deze zaterdag hier op Starum, een bijsterbaarlijk mooie wedstrijd. Werd een hele soort initiëerd. Werd je het stapje en op naar uitvinden moesten. Get dus Jeroen Pietersma nog steeds on kop. En als hij de tonnen rond had, dan zullen we het weten als er finishen wordt. Altijd een strak gazon? De kabouters doen het niet. Bij de Boerdrachten heeft u keus uit alle merken robotmaaiers. En de installatie kan volledig verzorgd worden. Robotmaaiers van de Boerdrachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld.
Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Robert Maiers voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Deboerdrachten.nl. Oh, Jo had de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op tuin- en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom ik naar Ilsenga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Ilsenga staat voor jong, trendy en klassiek. Matteo Klasse Meubels haar. Ga dan naar Ilsenga. Zaterdag 2 augustus is het weer tijd voor de jaarlijks open dag van Sportclub Cambuur. Vanaf 12 uur zijn er tal van activiteiten voor jong en oud. Kun je een handtekening scoren van je favoriete speler. En speelt Sportclub Cambuur een oefenwedstrijd tegen FC Emmen. En ook dit jaar is de toegang weer helemaal gratis, dus graag tot dan. Matteo Klasse Meubels haar. Ga dan naar Ilsenga. Ilsengameubelen.nl. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Bakboord voor een pensioen van Hilkema en Haima. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zinnige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Kom nou naar de homerooming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Wolle een mooie dijvoer van joch naar €80. Hier is een sloep voor een waddelijke Alversterentochtroute. Jo starten vanuit het hert. Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur Noordfriesland.nl. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Zorg op recycle.nl/Leeuwarden. Ajo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer. Wat een frisse nu dagen design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Wat dat rookte net correct waarom van het Ameloon, mooi naar het scootjesielen. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Je rieden al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. No top lege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou met kwartingen voor Holland 75%. Zorg uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de pensioendealers Hilkema en Haima. Het is Simmer in Friesland. Simmer in Friesland.
Met Harm Wijnstra en Diana de Groot. Waar pakt de overwinning bij de zielerij op Starem? Drachten die had de beste papier. We gaan gauw naar Gjalt de Jong. En dat Drachten de beste papieren had, dat is een ding wat wees is. Bij het onderheljen van die onderwinse tonnen lezen ze er nog een mooi uitziet. Maar de jouwer en grauw kon dan toch krijgt en we jusjes wat langer bij die dik deltzielen. En dan leidt de finishline leidt er je heel mooi skraal in. Dan steen ik je jongen Piet van de commissie, Piet Blauw van de commissie hier van Starem die de wedstrijd dan natuurlijk leiden. En dan streek het nou Drachten op die finishline au. Maar ja, die leidt dan natuurlijk stuwbord, want die komt net in 1-2 slagen aan helje. Dan maakt er nog een slagmeidje. En dan zie ik even verder naar Drachten. En kan dan hier nog bedriegen. Dan ren ik even naar de andere kant van het startskip wat grauw is. Want die zoekt dan bakboord hierop aan. En die kon elke keer justjes heugen streken. Maar dan zien we gewoon Drachten dat hij hem nog een roemvlaagje krijgt. Die leidt dan wel stuurboord. Maar dan is Jeroen Pietersma. Zal het je dan nou dadelijk winnen? Wie wacht je even op het skot? En daar wie het skot. En de man ben uit te schroeven vanzelfs. Je had natuurlijk de hele wedstrijd nog net een hele soort van harten vernomen. Ik maak het even uit de holle de wedstrijd in het klassement zitten. Dat zal ergens rond dat zien op de plak. Ergens rond die geest zitten. En je weet ik had je het klassement tussen bij de hand hebben. Dat in het onderachterveld de puntentelling is zwier daar, maar heel dicht bij elkaar lijkt. Maar dat scheelt Jeroen Pietersma. Griffioet een paar plakjes in het klassement opschouwen. En dan zien we de jouwer en grauw. Ja, en dan zien we dat grauw dus nog wel volle verder biedt het onderhelling van die onderwinse tonnen en dat slagje maken naar de dicta. De langer bij Delzielekoe en dat de jouwer nou stuurboord achter grauw delmat en zo dat dan beschutten dat grauw dan nou voorleidt. Dat weten we dus nog net, want kan grauw dan de finishline wel aanzielen. Dan zien we hem dat er nou mij draait, mij de jouwer. Ja, en dan zo dat beschutten dat er jouweren er natuurlijk gewoon onderhoudt. Maar de jouwer die dan zo'n een wij jamat, die kan hem dan ik nog net aanzielen. Dus die zal dan ik nog een slagje omhoog halen. Maar ze beziek je het wel. Maar dan leidt Grauwel weer terug de wien heen geënt. Leidt stuurboord en die komt op die finish au. En dan leidt de jouwer er nou toch een eindje onder. Ja, of ze met hem in de wien op glier let en zonder dan zijn volle gang aan. Nou, dat redden ze dus nou correct net. De hele tijd had deze beiden meisjes twaan in duel west. En ze beziek je het wel. Maar Grauw draait wet door de wien en dan komt het kopje er terug en dat wie het schot. Van Grauw wil jouren, dan nou vol bakboord, heel dat tro draait, maar die maakt dan nog op wij naar de lineta om te finishen. Ja, en dan zitten er toch wel speed van hebben. Maar ja, mij die draaiende en die skiftende wien, ja, dan moet je ook goed erbij wijzen. Dus die verspillen nou toch een plakje. Just er toch nog tweede worden met dat akkefietsje daar. Je de hele tijd op het tweede plaklijn en dan moet je toch correct op de valreep. Eén plakje, wij aan. Maar ja, dit beschut natuurlijk voor de klassering van Grauw wel heel wat. Maar Geertje, ik denk dat stop bij Jeroen Pietersma beste. Bij de man zullen jullie het wel feest hebben. Dus ik zou zeggen, we graag jaren willen wat er te melden had. Nou, ik heb deze week nog nooit zo'n blijdschap jongen op een scootje. Ze sprongen en ze juichten en ze vliegen elkaar om mijn hals. En ik leeuw Jeroen, hij zijn zinnenbril op. Maar dan kwam ik even een trintje. Ja, dat klopt. Ja, dan zie ik even naar boven, dan zie ik de wimpel van mijn broer. En dan, ja, dat zijn emotionele momenten voor mij. En mijn neef, nou, Harmen, en, prachtig, wat een geweldige ploeg, wat hebben we geweldig goed zield. En elke keer dachten we, het komt er wel uit, het komt er wel uit. Maar dan krijg ik net en dan Joert, jezus man, wat een wedstrijd. Hey. Goh, geweldig. Mooi hè, mooi hè. Ja, prachtig, hè? Geweldig. Nou, en, ja, bij de hele trend zien negen, nou, dan zie je die oude man je voorstellen en dan mijn kwaadheid. Nou, voor mij is het wel 30 jaar dat hij een keer eerst is geweest. Maar ja, dan hoor ik het dikke met roe. Ja, dat vind ik prachtig. Echt schitterend. Echt machtig mooi. Goh, wat een zielerij. Debuterend skipper. Ja. En we hebben even praten met de Lotting, vorige week vrijdag in Grauw. En toen zei hij dus, nou, één keer een plakje bij de eerste treien, dan ben ik al hartstikke blij. Nou is gewoon eerste. Ja, net al heel. Gewoon 0,9. Hey, hoe kan je dat nou bedenken als je eerste hier skipper wezen? Dat, ja, onvoorstelbaar. Echt, ik zit nog helemaal bij mijn holle bij die hele wedstrijd. Ik denk, jongens, hey. Eigenlijk is net eerst de allerbeste start. En als je er dan in één keer bij komt en je krijgt vrije wien. Oh, jezus man. Oh, geweldig. En het skipper is zo mooi heel onder wien. En, ja, je waren nog alle in bedriegen, hè, door de jouwer. Maar het liep wel als weerst heel rustig en diert je alle geneerd. Nou, dat zou ik je eerlijk zeggen. Ik heb steeds wel het gevoel van, ja, kleer, lip maar. Het draaien is ik mooi, het is mooi, maar eerst is prachtig.
En als het dan zo moet wezen, dan is het net oors. Want je kon er echt niks aan doen dat ze tegen de buis kwamen. Nou, want de kamer en tweede lijn, beide kanten helemaal niks. Het zeil nog een klapperje en daar kan je niks aan doen. En dan is het overmacht. En dan kan je het wel lelijk weer op in. Maar dan wil je onstuurd van bovenaan. En dat is net ondersturen. Dus, en die hier goed met hem voor, joh. En hier het op het laatst wel goed met me voor, ja. Dus ik ga net vloek doen, dus misschien het dat scheelt. Nou. Hey man, let nog even hier hoe bleef het je binnen. Nou, dat is wel duidelijk, denk ik. Bliedskip daar dus op het wetter bij Starem. En ik mooie beelden en te zien hoe een keertje daar bij skipper Jeroen Pietersma onboord stier. De winst dus van het Drasterskoetsje. Waar pakt de winst van met Keertsen in Sijsberm? Nou ja, dan maar we schakelen met Koos Wieling. Nou, en die houdt hier antwoord. En dan zou hij, dat is geen zinnig. Maar dan heb ik geen zinnig woord van te zeggen. Nou, dat is geweldig spannend. Dat ik in het begin net verzuim. Dat is samen een spul van de parcours van het Jesse Steenstra. Herman Sprik en Cornelis Terpstra. Maar dat door het trio Bouke Triemstra. Invallende Matte Veenstra op het plak van Arjan Anema en Hendrik Koortstra. Ja, die al voor het Gimbeliers. Het is 3 eerste gelijk en 6 fjouwer. 6 fjouwer voor de parcours van Bouke Triemstra. Die zoon dus nou voor het eerst een voorsprong niet meer kennen. Maar dat je nog steeds van, is dat nou zo'n geweldige partij? Stel je nou voor dat het Takkum Waars, die in Frans zit op de PC, die finale wijze zo. Het zou samen kennen, want de parcours kennen zou wel wat. Nou, dan denk ik dat het publiek net altijd tevreden op de tribune zit. Want het ruimt boedeslagen. Vooral het parcours van Bouke Triemstra. Ja, toch steeds het 3 is een league en 6 jaar voor. Maar die man heeft wel Bouke op 4 boeten, Hendrik 4 boeten, Martin Veenstra 2 boeten. Dus dat zijn al 12 boedeslagen in van dat parcours. Het hoorparcours doet dat wat dat onbelangrijk wat beter. Nou, wat is deze bal? Ja, die zit erin van Bouke Triemstra. En dus op 6 jaar pakt hij toch de voorsprong. Het is in het parcours van Jesse Steenstra. De finale in Sijsberm. Het parcours Bouke Triemstra. Jesse Steenstra. Het is 4 om het rijden.
Berlin en Like Flames. Jalt, die zei het al, het veld luidt aardig uit elkaar, dus het kan wel even het worden voor dat Elsen niet in binnen is. En die snelle finish binnen 2,5 minuten en alle scootjes binnen, dat heel even net. En ik jij nog heel die Scotten binnenkom, dus ze binnen nog net al hier hoe die finish geldt. Nee, dat net. Het is wel duidelijk dat Dracht niet in Grauw 2 en dan de Jouwer treien. Dan hier we Jouwer 4, Snits 5. Toen hier we een duel tussen Huzem en Starem. Werd Starem toch krijgt winnaar waar. En dat Huzem hem toch krijgt op de startlijnen. Ik nog even een tutsie joeg. Maar daardoor Huzem toch krijgt achter Starem. Wil ze er misschien eerst voorlijn. Doe de lemmer, doe wat zijn. En nooit gaat dan de hele mannen die nog een hele protte smarge wien van wat zijn krijgen. Gaat door de startlijnen heen. Maar Geertje, doe ze bij Dirk-Jan Rijenga. Doe maar eens even jaren. Waarom moet er het tweede plakje net behoren koe? Nou, dat vreeg het geld, Dirk-Jan Rijenga. Waarom koest het tweede plakje net horen? Dan zei je wat stien bij de strand lezen. Die met de oor hier is maar zwaai, geloof ik. Hij kon krijgen een beetje heuger uitkomen. Ja, dan is het gezien. Toen ik zei, ik ken er boven het pierke langs. En dan wie het antwoord ja, ik denk, nou, tikken me. Ja, dat is net oors. Is er dan toch wat van teleurstelling? Omdat het hield die tweede lijn heeft en uiteindelijk een strijd eindigt, of valt het daar? Nee, valt daar. Zo'n vlag ging het weer in top. En hartstikke best. De pieken en dalen, hè, zei de correct al. Dit is weer een piek. Ja, dit is een geweldig mooie piek. Juist er uiteindelijk ik trouwens. Hè? Ja, eerst weer een dal. Het eerst een daaltje en daarna wordt het heel snel weer een piekje. Dus twee mooie piekjes. Dan wist wel heen en weg scoren in die emoties. Ja, ik heb een dikke kop, dus ik ken het wel aan. Wat vond je van de wedstrijd, Jort? Ja, het ziet er van alles in. Hè. Het voelt me net zien hoe die winstschriften gaan winnen. Dat ziet er wel in, maar net zo extreem als de oude aan de dag wel aan. En we hebben een mooi fut. Ik kon een mooi fut bloeien. Mooie strijd nog aan met douwen. En dit keer hebben we hem verlenen. Van de week pakken we misschien nog een keer. Je misschien wel heel goed, hè? Het skipperint heel goed. Ja, maar dat heb ik altijd zo zijn. Het skipperint hartstikke best. Alleen wij met het goed doen, het moet er even uitkomen. Maar goed kwam het er weer uit. En dingen wordt bijna helemaal goed. Alleen nog op het laatste eventjes. Op het laatste eventjes krijg ik net. Nee. Maar dat nemen we op de kooptaart dan maar. Nou, hij is niet een dag even rest. Sorry, wat zei je? Hij is even niet een dag rest. Ja, ik wel lekker. We hebben natuurlijk van nou Man Shield elke dag. En ik heb morgen even rustig richting wat zijn skarrelje. En even de spiertjes wat rustje aan, denk ik. En de kap ik. En de kap ik. En die weer even leeg worden voor de tweede week. Nou, ik wens je die een mooie dag en dan schuikt die man je weg. Okido, dankjewel. Dat weer Dirk-Jan Rijenga, skipper van het jouwste scootje. Juster dus volop in de belangstelling en je wordt een heel mooi treddenplakje. Het is ook mooi op de televisie te zien hoe Geertje daar op dat achterdek manoeuvreert soms om bij die skippers te komen. En dan was het ook nog maar op foten horen daar. Ja, maar zet goede C-bonken, denk ik. Ja, vangt het prima op, zeg ik wel. Ja. SMS'ers komen nog heel tijd binnen op 0620 499 en dan kom ik verskaten verziekjes binnen voor noemers van Pieter Wilkens. Knoopkens werd onvregen troch de rondvaartboot Een Nieuwe Liefde, troch Jessica Swaga. Maar er komt ook nog een oornoemer voor Pieter Wilkens binnen en die werd onvregen troch Van de Nonas. Voor Dennis Stelser. Ja, nou ja, en dat noemen we er al even van Pieter Wilkens. Maar Henkie Cola. Henkie Cola, je doet dit mooi op stap. Hij bloedt maar aan een cola, nee, het is geen grap. Al mijn maten gooit leer voor bier. Maar Henk zei nee, en laat het blier. Jou mij maar cola, dat ken ik beter ha. Dus Elsen in neemt in. Henkie Cola. Henkie Cola, zij is er altijd best. Op squalen echt al, zij is er op zijn best. Maar de auto's op een fiets, altijd maar die cola. Nee, dan krijgt hem weer het lieds. Maar Henk is cola, alcoholica. Dus Elsen in neemt in. Henkie Cola. Henkie Cola, voor Henkie Cola, cola. Henkie Cola, je zit er aan zo'n vodka. Geen cola, maar iets. Geen cola in een mix. Alleen maar skinny cola uit een glas en ons maar niks. Je zag een steen, wat is er op skik. Oh, de mooist bolt zees nu. Hij had een cola take. Henkie Cola stiet altijd waarom. Gaat rondjes om raak, dat vindt er heel gewoon. Het
is een fijne, gezellige vent. Zo tels dit smoor het café eroverheen. Zelfs is er gauw, zij het slacht gauw een rondje oer. Dus ik ben Henk Sima, dat is net zoals you. Henkie Cola had een VW-bus. Rongen vanuit zijn neus, vriendinsjes. Troon drankcontroles in waar en wind. Loodst hij us alle kroegen in. Bandjes van klinkhamer in cassettedek. Zo goed als ballen en hartstikke gek. Henkie Cola, waar Henkie Cola. Henkie Cola, je zit er als een vodka. Geen cola, maar iets. Geen cola in een mix. Alleen een maskine cola uit een glas en ons maar niks. Je zou een steen waar de rots kikt. Oh, de was vol steeds is heen. Hij had een cola tik. Henkie Cola, moest Franske pesedien. Hij is vereerlijk op een het van steen. Ze gaat neer uit en zit onder spa. En zij maakt van cola bier niet had. Ze had het Henk al goed al leerd. Hij maakt er onleeuwen. Henkie spareert. Henkie Cola, uw beste vriend. Dus zuster samen uit wat haast op bruin. Toch is nooit meer, maar is nou belt ze daar waarom wil die vanke ik dat net had. Pas maar op jongen, dit komt met hij verkeerd. Dit wordt een oordosis. Spaar ik. Henkie Cola, voor Henkie Cola. Henkie Cola, je zit er als een vodka. Geen cola, maar iets. Geen cola in een mix. Alleen een maskine cola uit een glas en ons maar niks. Ja, zo een steen waar de rots kikt. Oh, de mast vol zezen in zijn. Hij had een cola tik. Pieter Wilkens en Henkie Cola. Hij had de blues. Mooi nummer. Hopen dat ze de blues net hebben daar op het Kidsfield in Size-Bierum, maar dat het een mooie finale is om nooit te zien, Koos Wieding. Nee, dat is het trouwens net. Het is ook geweldig spannend. Trouwens, we hadden nooit een keer zoals gelijk gaan. Maar aan de Telegraaf ging het fjouwer eerst gelijk en ik nog fjouwer gelijk. Dus het is volslaan het liekwicht deze partij. Tussen Bouke Triumstra, Matta Veenstra, Hendrik Koortstra en Tjisse Steenstra, Herman Sprikken, Cornelis Terpstra. Fjouwer is gelijk, fjouwer gelijk. Kijk, waar het fjouwer gelijk omdat op fjouwer 12 van Tjisse Steenstra de 8e opslagmisser van Bouke Triumstra opschreeuwen worden koeien. Ja, en zo'n omstandigheden en zo'n dat wat er al naar komen, maar dan kun je net spreken dat het nou een heest in de finale is. Ja, spannend is het wel. Ver die opslagwal van Bouke Triumstra achterin bij Cornelis Terpstra. Ja, die is zo heel wat, maar het is een beetje knapper, dus er komt een keertje lezen van een meter is 15. En dat betekent dat het is maar de vraag wat opslaat. Want ik dat, jou het onverzelf dat ze net zo wist binnen. Dan is het weer Hendrik Koortstra die het opslaat. Dan is het weer Maarten Veenstra. Ik neem aan dat Matten de bal weer oorneemt. Die man die het, vrienden wieken, dus maar die op een Rengersdouw. De Rengersdouw ik woon. In het parcours kwam van Menno van Zwieten, omdat hij zelf net op jong weer terug Simaat, Pier Piersma. Joort is er dus invaller in dat parcours van Bouke Triumstra. Ja, dat is wel aardig van Maarten Veenstra vanzelf. Nou, deze opslagbal van Veenstra, dit zo'n oorskier neemt van het keertsen, neem ik even mooi. Op die stand van fjouwer is gelijk en fjouwer gelijk. Waar krijgt de Size aan de Telegraaf of komt er nog een keertje bij te lezen? Maarten Veenstra machine in, brengt hem voor in bij Herman Sprik. En we dacht die bal is weer. Nou, dan is het de Size dus voor het parcours van Tjisse Steenstra. Kans dus aan op de 5 eersten. Je kijkt op de televisie wie er nog beelden te zien vanuit Starum en het rint er leeg aan de kant. Dat betekent dat ze al je binnen Gjof?
Ja, ze zijn alle keer binnen en dat weer dus ook de langste finish van alle wedstrijden die we ontnood te gaan hebben. Het is zo'n beetje een dikke tier tussen de eerste en de laatste. En zit er dan nog een hele soort in dat het bij BNP nog wel een liep beetje. Maar voor de rest, ze zijn alle keer hoe de finish. Ik dacht het zo even in, wat draaien even uit de Hollewijk, beziek het even te visualiseren. We weten drachten in. Dan hier de Grauw 2, de Jouwer, Ljouwert, Snits. Toen hier een dueltje tussen natuurlijk Huzum en de Starem. Werd Starem winnen van waar de Starem, zei ze, Zoon Huzum. Dan maak ik het even zien waar we toen hier even mee de Lemmer, Worts 1 en de hele mannen. En dan zie ik even verder. Dan Janne Woord, lang